Ik open de vergadering van de parlementaire enquêtecommissie VIRA. Heet u allen van harte welkom, ook iedereen die vanaf een andere plaats dit verhoor volgt. En ik vraag de griffier de getuigen binnen te leiden. Goedemorgen, mevrouw van Vroonhoven. Oh ja. U wordt vandaag gehoord als getuige. En als getuige bent u verplicht de waarheid te spreken. Daarom zal ik u beëdigen voordat we met het verhoor beginnen. En dan vraag ik u met de belofte te bevestigen dat u de gehele waarheid en niets dan de waarheid zult spreken. Wilt u met mij gaan staan? Wilt u mij nazeggen? Dat beloof ik. Dat beloof ik. Dank u wel. Neemt u plaats. Mevrouw van Vroonhoven, u was vanaf de tweede helft 2009 tot 1 april 2014 lid van de directie van de Nederlandse Spoorwegen. Binnen deze directie had u onder meer het internationale reizigersvervoer in uw portefeuille. Binnen NS was dat toen nog NS High Speed. We kennen het tegenwoordig meer onder de naam van NS International. Tot deze verantwoordelijkheid behoorde ook HSA. Het speciale bedrijf dat was ingericht om het vervoer over de hoge snelheidslijn tot stand te brengen. Dat was een dochteronderneming van de NS. We hebben veel vragen voor u over verschillende onderwerpen. Daarom spreiden wij het verhoor uit over 2 dagen. Vandaag en aanstaande donderdag. Vandaag spreken wij over de aansturing van HSA, overname van de VIRA-treinen van Ansaldo Breda, over de dienstregeling van de VIRA en het uit de dienst nemen van de VIRA. Donderdag gaan we verder met wat er gebeurde nadat de VIRA uit de dienst was genomen. En dan beginnen we nu het verhoor. U was, zoals ik aangaf, augustus in dienst gekomen, een korte inwerkperiode gehad. En daarna ging u aan de slag met HSA in uw portefeuille. U vervulde binnen de NS-directie feitelijk de rol van aandeelhouder van HSA. Zo hebben wij begrepen. Wat kreeg u bij uw aantreden mee over de situatie rondom HSA? Ik denk dat ik dan even terug moet gaan naar mijn sollicitatieprocedure en de gesprekken die ik toen heb gehad. En daarin kreeg ik mee zowel van de directie van NS als van de secretaris-generaal van Verkeer en Waterstaat destijds dat er sprake was geweest van een potentieel faillissement, maar dat dat was opgelost en dat eigenlijk zeg maar een aantal maanden voor mijn aantreden een MOU was getekend waarmee die problemen van de baan waren. En het tweede wat ik meekreeg is dat per 1 september, en dat is ook gebeurd, er over het Middellandse spoor een alternatief voor de V250 zou gaan starten, namelijk met klassiek materieel als een vervanging voor de vertraagde V250. Dus eigenlijk kreeg ik mee dat het in principe de zaken klaar lagen om verdere implementatie van de exploitatie te gaan verzorgen. Oké, dus dat was voor u ook een beeld van het toekomstperspectief? Ja. De problematische situatie ligt wat meer achter jullie en de gedachte was er is weer toekomstperspectief. Exact. Oké. Maar dat was dus eigenlijk al gedurende uw sollicitatieprocedure? Ja, want dat toen speelde natuurlijk net de ondertekening van het MOU. En ik heb natuurlijk ook gevraagd van wat verwachten jullie allemaal van mij als ik hier kom? En zoals u al aangaf was ik ook verantwoordelijk voor het vastgoedbedrijf en het stationsbedrijf en de buitenlandse activiteiten. Dus er werd mij in brede zin meegegeven van wat speelt er in de specifieke bedrijfsonderdelen. En dit was wat ik meekreeg omtrent HSA. Oké. En wanneer we dan kijken naar uw rol, kunt u de commissie schetsen wat u nou zag voor uw specifieke rol ten aanzien van HSA? Ja, als aandeelhouder ben je natuurlijk verantwoordelijk voor om ervoor te zorgen dat de randvoorwaarden zo worden ingevuld dat je samen met de andere aandeelhouder, trouwens zoals KLM, dat de organisatie haar taak kan vervullen.
Wij waren als aandeelhouder degene die het kapitaal ook in de onderneming hadden gestopt. En dus ook van additioneel kapitaal moesten voorzien als dat nodig was. En dat was ook een van de zaken die mij heel helder werd toen ik een aantal maanden aan het werk was. Was dat het faillissement wel degelijk nog steeds een probleem was. En dat er dus sprake was van een veel problematischer situatie dan ik had gedacht toen ik kwam. En had u daarbij uw rol nog heel scherp als aandeelhouder of zag u zichzelf ook als een verantwoord moederbedrijf voor HSA, gelet op de problematiek? Nou, ik vind sowieso heb ik mijn rol al die jaren gezien als vanuit de directie degene die er gericht op oplossingen. Want het was een hele ingewikkelde situatie wat al jarenlang speelde. Dat werd mij ook duidelijk toen ik er eenmaal was, met veel verschillende belangen. En ik ben sowieso heel erg gericht om te kijken van hoe kan je problemen oplossen. Dus dat betekent dat je dat wel doet vanuit een rol van aandeelhouder. Maar aandeelhouder betekent niet alleen maar geld ergens in stoppen, maar ook zorgen dat dat wat ooit bedoeld was ook gerealiseerd gaat worden. Dus, en dat is best, in het begin was dat best ingewikkeld, want dan is de vraag waar mag je je wel en niet mee bemoeien. Mm-hmm. Want een bedrijf op afstand, op het moment dat je daar als aandeelhouder te veel mee bemoeit, dan is de vraag of wie nou eigenlijk aan het stuur zit. En daar heb ik mij heel goed over laten informeren wat wel en niet kan. Maar je kan een heleboel doen, ook als aandeelhouder. En had u toen u zich ook op die manier wat meer met HSA bemoeide dan alleen als aandeelhouder, had u het idee hoe HSA er intern voor stond? Had men de zaken op orde? Nou ja, wat ik al zei is dat ik in die 3 maanden inwerkperiode was ook net de periode van het maken van de nieuwe businessplannen voor de komende 3 jaar. En toen kwam ik er dus achter dat de businessplannen te optimistisch waren. Want intussen was de economie heel erg verslechterd. En daarmee was dus heel snel duidelijk dat er een faillissement op korte termijn toch zou plaatsvinden. Dus in eerste instantie heb ik vooral heel erg gekeken naar, oké, hoe kan je voorkomen dat er een faillissement komt? Want dan komen er überhaupt geen treinen meer. En dit is dat heel slecht voor de reiziger. En daarbij hoorde natuurlijk ook een onderzoek naar hoe de organisatie erbij stond. Ja. Daar is, dat heeft HSA samen met een bureau in opdracht van ons gekeken van hoe kan je zorgen dat het faillissement voorkomen wordt. Maar hoe kan je ook focus aanbrengen in het bedrijf? Want je kan niet vragen van 1 statutair directeur dat hij aan de ene kant het faillissement voorkomt en aan de andere kant bezig is met het rijden van treinen en het implementeren van de dienstregeling. En wat zag u dan qua operationele kracht van HSA? Wat ik zag was een start-up. Hè. En wat je ziet bij een start-up is heel veel energie en veel positieve mensen gericht op iets mogelijk maken. Maar een start-up heeft ook het punt, het probleem, dat het was een start-up in een situatie waarin de omstandigheden heel ingewikkeld waren. Dus vandaar. Ik wil even wat scherper. Hadden ze het op orde of niet? Ze hadden het op dat moment nog niet op orde. Omdat überhaupt het natuurlijk nog aan het begin was van het opzetten van het bedrijf. We hebben toen de directie gesplitst. We hebben daar 2 statutaire directeuren neergezet. 1 die zich zou bezighouden met het vinden van een oplossing voor het naderende faillissement. En de ander die volledig gericht zou zijn op het verder structureren en professionaliseren van de organisatie. Maar wij hebben ook wel uit de stukken opgemaakt dat er enige zorg was over, heeft iedereen nog wel het overview? En misschien met 2 statutaire directeuren wordt dat ingewikkelder. Zegt u daar ook eens iets over? Hoe zat het met de overview, hoe dat ging binnen HSA? Die 2 statutaire directeuren overlegden heel veelvuldig. Dus ik heb daar geen enkele twijfel over dat daar geen overview zou zijn. Sterker nog, ik denk dat het ontzettend belangrijk is geweest om te voorkomen dat de aandacht te veel afgeleid werd van de reiziger op het financiële deel. Er waren ook steeds vergaderingen. Ik heb ook steeds met beide directeuren overleg gehad in de aandeelhoudersvergadering, maar ook in het portefeuilleoverleg. Dus daar heb ik geen twijfels over gehad. Ook niet wanneer wij uit de stukken opmaken dat u signaleert dat niemand het overzicht had? Kunt u iets scherper zijn waar u als u wil, kan ik het scherper maken. Niemand neemt een helikopterrol. En wanneer heeft u, waar heeft u dat gelezen? December 2009.
Dat was voordat we die ingreep deden. Oké. Okay. Dus toen, dat was in de aanloop. Ja. Was iedereen heel druk bezig natuurlijk met zorgen dat het voor elkaar komt. En dit is ook precies de aanleiding geweest waarom er een strategisch plan is gemaakt en een ingreep in de structuur. Oké, okay, dus toen u aankwam, zag u... De problemen. De problemen, operationele problemen, financiële problemen. Ja. En om te kijken hoe die financiële problemen opgelost worden, moest HSA zelf ook op orde komen. Exact. Met die twee punten, operationeel niet in orde. En die helikopterview die nog ontbrak, en daar bent u op gaan acteren. Want ook reizigersorganisatie heeft op enig moment aan de bel getrokken dat ze vonden dat het niet functioneerde. Hoe bent u met dat signaal omgegaan? Dat heeft de heer Kruid hier 2 weken geleden verteld. Ja, en op welk moment was dat? Want we hebben meerdere keren met de reizigersorganisatie gepraat. Dat was helemaal aan het begin van mijn start. Ja, ook in het begin, start. De eerste signalen, ja. Ja, dat was, kan ik me nog herinneren. Dat was bij een nieuwjaarsreceptie van de HTM hier in Den Haag. Was mijn eerste ontmoeting met de heer Kruid. Hij was toen net voorzitter van Rover en was heel negatief over NS High Speed en over HSA. En dat was ook in de periode dat wij daar die ingrepen deden. Zijn zorgen zaten vooral op hoe kan je zorgen dat eigenlijk de expertise die in de rest van NS aanwezig is, voldoende ook wordt gebruikt binnen het HSA-bedrijf, ook al is dat op afstand georganiseerd. Dus Rover was op zo'n intensieve manier al erbij betrokken. Dat het echt Rover intern georganiseerd was, was ook iets waar Rover zich over bekreunde op dat moment. De heer Kruid is in die zin een zeer bevlogen man. En die heeft zich op vele fronten geroerd en daar ook over. En al die jaren heb ik veel contact met hem gehad ook. En wat was uw contact met de heer Siewers, de directeur van HSA? Hoe vaak sprak u hem? Die sprak ik elke 2 weken, had ik een werkoverleg van 1 uur. En daarnaast waren er ook maandelijks overleggen met de directie en kwartaaloverleggen. En nog meer met directie of met ondersteuning vanuit HSA? Had u nog directer contact behalve dan met de directie? Ja, bij de kwartaaloverleggen was de hele directie van HSA erbij. Zoals ik al aangaf, zeker in de jaren dat het faillissement speelde en er 2 statutaire directeuren was, had ik altijd met die 2 statutaire directeuren overleg. En ik was ook regelmatig überhaupt in overleg met name met de financieel directeur van HSA, maar ook met de operationeel directeur van HSA. Dus als we dit eerste onderdeel, wanneer we kijken naar de aansturing van HSA, even samenvatten, dan kwam u binnen met het idee, het is eigenlijk allemaal opgelost. Mm-hmm. Maar al vrij snel bleek dat niet zo te zijn. Correct. Dus eigenlijk is het beeld bij uw sollicitatiegesprek toch niet helemaal juist geweest wellicht. Nou, in ieder geval was het een aantal maanden later anders dan ik toen heb begrepen. Dat klopt. Ja. En u bent ermee aan de slag gegaan, omdat u zag dat intern ook wel een aantal uitdagingen waren. En u had met de heer Siewers elke 2 weken 1 uur contact. En verder bemoedde u zich ook met de organisatie als zodanig. In eerste instantie als rol aandeelhouder, maar daarnaast ook wel als verantwoord moederbedrijf. Ja, misschien nog 1 ding daaraan toe te voegen wat ik niet heb genoemd. Er waren ook een aantal keren per jaar aandeelhoudersvergaderingen waar ook KLM bij aanwezig was. En daar was ook, dat was ook eigenlijk altijd samen met de financieel directeur van NS. Dus ik deed ook veel overleg, niet alleen, maar ook met de financieel directeur. Oké, okay, wat merkt u nou eigenlijk van het aandeelhouderschap van KLM? Wat ik daarvan merkte? Nou, 1, dat zij goed waren voorbereid ook. Zij waren heel erg, de reden dat zij erin zaten was om eigenlijk mogelijk te maken het... Ja, dat weten we allemaal. Okay. Maar even, wat merkte u nou in uw contacten met HSA, dat u nog een andere aandeelhouder had zijn de KLM? Nou ja, dat daar ook goed rekening gehouden moest worden en een extra kritische blik vanuit een partij die wat minder dicht op het openbaar vervoer zat. Ook verantwoordelijkheidsgevoel? Ja. Of meer sparringpartner? Verantwoordelijkheidsgevoel zeker. Sparringpartner op een aantal fronten wel. Als het meer om de commerciële zaken ging, hadden ze daar meer affiniteit mee natuurlijk dan als het meer om het financiële deel ging. Hun risico was ook beperkt. Maar op zich zijn zij eigenlijk bij alle vergaderingen altijd aanwezig geweest. Okay. Dank u wel. Ik geef het woord aan mevrouw Vos. Dank u wel. Ja, mevrouw van Vroonhoven, we hadden het er net al over bij uw start in 2009... Toen startte HSA met het vervoer over de HSL Zuid. En die concessie was op 1 juli 2009 al ingegaan. En vanaf die datum moest HSA dus vervoer leveren.
Die dienstregeling tussen Amsterdam en Rotterdam werd gestart met tijdelijk materieel, de zogeheten Trax Prio's van Bombardier. En dat met dat tijdelijk materieel gestart moest worden, dat kwam omdat die Vira-treinen nog niet door Ansaldo Breda geleverd waren. Wat was toen u aantrad de planning ten aanzien van die Vira-treinen van Ansaldo Breda? Toen ik aantrad, was ook onderdeel van datzelfde businessplan een planning. Hoe exact die planning op dat moment was, dat kan ik me niet zo snel herinneren. Wat ik wel weet is toen de plannen opnieuw werden gemaakt, ook als onderdeel van alle gesprekken met de staat over de nieuwe business case, was het de planning dat in 2012, eind 2011, begin 2012 met de treinen gestart zou worden. En aanvankelijk was het de bedoeling om eerst met het internationale verkeer te starten en daarna pas met het binnenlandse verkeer. Dat is overigens een aantal keren weer herzien. Want er zijn ontzettend veel scenario's gemaakt door HSA om steeds om te kunnen gaan met veranderende omstandigheden. Maar toen u aantrad, wat was toen de planning in 2009? Om echt te starten met de dienstregeling met die Vira, dat was toch iets anders? Dat was iets eerder, toch? Ja, maar ik zeg u net, ik heb allerlei andere plannen gezien toen ik binnenkwam. En toen heb ik gezegd, ik wil graag gewoon dat het opnieuw helemaal opnieuw wordt gemaakt. Ook om te zorgen dat wij, 1, dat faillissement voorkomen. En 2, dat we reële planning hebben, zowel qua omzet, verwachte omzet, als qua treinenkomst. Dus ik moet heel eerlijk zeggen dat ik heb eigenlijk niet zo gekeken naar wat er allemaal eerder bedacht is. Ik heb gekeken vanaf het moment dat ik binnenkwam. Dus vanaf wat verwacht u ten aanzien van het gereed zijn van die Vira-treinen toen in 2009? Wat ik zei is, toen een nieuw plan werd gemaakt, dat was in begin 2010, verwachten we dat de treinen tussen 2011 en in 2012 volledig beschikbaar zouden zijn. Maar in 2009 nog even scherp, want toen u dus aantrad, toen heeft u van allerlei dingen besproken. Ik neem aan dat toen ook het materieel even besproken is. Nee, dat is niet met mij besproken. Niet besproken en u begon pas over het materieel te praten in 2010? Nou ja, in 2009 heb ik alles laten onderzoeken. Dus zowel zeg maar de hele financiële situatie als ook gevraagd om een reële nieuwe planning van de V250 als onderdeel van de totale business case die ook met de staat is gedeeld. En bij mijn aantreden is er niet gesproken met mij over wat de toen fingerende planning was. Maar die was zeker optimistischer dan het moment dat we die nieuwe planning maakten. Ja, dus uit onze stukken blijkt dat in 2009 toen u aantrad, dat toen nog de planning was december 2010 te starten. Dat zou kunnen. En u zegt, oké, later is dat dan weer bijgesteld. Want bij uw aantreden, wat heeft u toen meegekregen over de vertragingen met de Vira en de samenwerking met Ansaldo Breda? Nou, dat heel moeizaam ging en dat er een nieuwe oplossing was gevonden in de Trax Prio's. Toen ik aantrad waren er ook gesprekken al gaande en plannen om de Trax Prio's ook naar Brussel te laten rijden, zodat er eigenlijk een volledige backup was voor de V250 treinen en de afhankelijkheid van Ansaldo Breda dus zou worden verminderd. Maar helaas is dat niet gelukt, omdat daar met de Belgen wij niet uitgekomen zijn. Komen we straks inderdaad nog wel op. En wat heeft u ook weer nou precies gedaan, die planning dus wel realistisch te krijgen? Opschuiven, hoe gaat dat dan? Nou ja, we hebben, zoals ik al zei, eind 2009 werd mij duidelijk dat eigenlijk de totale business case van HSA niet reëel was. En dan gaat het niet alleen om de omzet, want de omzet is heel erg gerelateerd wanneer je kan rijden met treinen. En als je later gaat rijden met treinen, zal je ook later reizigers hebben. En daarmee wordt natuurlijk het faillissement komt dan nog veel dichterbij. Dus die business case, dat businessplan feitelijk, is helemaal herzien. Inclusief de inschatting van de treinen. Dus Nettrain is daarbij betrokken geweest, NSFVC is daarbij betrokken geweest, HSA. Alle parameters in zo'n business case van wanneer komen treinen, hoeveel reizigers verwacht je, hoeveel personeel heb je nodig, et cetera. Dat is allemaal herzien en daarna ook gechallenged en gecheckt zeg maar, door de staat en door externe consultants. Goed. Uit eerdere verhoren, en dat is onder andere het verhoor van afgelopen vrijdag met de heer De Scheemaker, is naar voren gekomen dat het is overwogen om het contract met Ansaldo Breda te ontbinden. En in maart 2010 heeft hij hierover gesproken met de Raad van Commissarissen. Mijn vraag is, waarom sprak hij hierover met de Raad van Commissarissen? Wie heeft daarover gesproken? Ik heb met de Raad van... Over de mogelijke ontbinding van het contract met Ansaldo Breda. Nou ja, omdat natuurlijk er zijn een heleboel verschillende scenario's uitgewerkt. En als je ziet hoe moeizaam dat altijd is gegaan met die trein,
Is wat mij betreft, moet je alle opties steeds overwegen. Dus dat is toen ook gebeurd. Toen is ook gezegd van, kunnen wij ook afstand nemen van Ansaldo Breda? Mm-hmm. En dat afstand nemen van Ansaldo Breda moest u overigens zien in het licht van een oplossing. He, want je kan wel zeggen, we nemen afscheid van Ansaldo Breda, maar als je geen andere treinen hebt, dan heb je niks voor reizigers. Dus het is belangrijk dat je een alternatief hebt. En het alternatief voor het internationale stuk was de Traxprio over de HSL Zuid naar België. Dat is, volgens mij was dit allemaal in april 2010 ongeveer, in ieder geval voorjaar 2010. En omdat dat met de Belgen niet doorging, is eigenlijk die optie daarmee komen te vervallen. En zaten we op dat moment weer in de afhankelijkheid van Ansaldo Breda. Dus u zegt dat het contract kon ontbonden worden. Dat is nadrukkelijk was wel een optie. En nu de Raad van Commissarissen heeft besloten om het contract niet te ontbinden. Want dat probeer ik even goed te begrijpen. Nee. Het contract kon ontbonden worden. Dat was wel de conclusie van... Het zou heel moeilijk worden, maar elk contract kan ontbonden worden. Dus ook dus wat ons betreft was dat, in ieder geval wat mij betreft, is dat steeds een optie geweest. Maar dan moet het alternatief wat komt ook een reëel alternatief zijn. Want je kan wel iets ontbinden, maar als je niks hebt, dan is dat heel stoer. Maar dan heb je er niks aan. Oké, dus de reden om dat contract niet te ontbinden, dat was? Dat was onder andere omdat we op dat moment ook nog keken naar een alternatief met de Belgen. En omdat ook de inschatting was dat als dat alternatief niet doorging, er geen reëel ander alternatief was om zeg maar het internationale vervoer te doen. Dus de inschatting was dat u vast zat aan Ansaldo Breda? We zaten vast aan Ansaldo Breda. En wie heeft uiteindelijk dat besluit genomen? Dat heeft HSA genomen. Dat is vervolgens door ons als directie ondersteund en ook in de Raad van Commissarissen, denk ik, want daar zal u bedoelen, van NS ondersteund. Dus eerst HSA, de vervoerder. En wat had NSFNC daar nog wat mee te maken, dus de leasemaatschappij? Zeker. HSA was natuurlijk de vervoerder en had de concessie. Maar er was een hele duidelijke rolverdeling binnen de NS. En dat was HSA was eigenlijk verantwoordelijk voor de commerciële exploitatie. NSFNC voor de koop, maar ook de hele begeleiding van de bouw. En daarnaast had je Netrein voor het onderhoud. Dus alle plannen die steeds kwamen, werden ook afgestemd onderling. En als een van die partijen het daar niet mee eens was, dan werd dat ons gemeld. Dus het is via HSA uiteindelijk tot ons gekomen, maar het is een voorstel. Daarom alle partijen die allemaal een belang hadden of een verantwoordelijkheid hadden in het project, moest het allemaal afgestemd worden. En met z'n vijf eigenlijk onderdelen van NS is besloten om het contract niet op te zeggen. Correct. In diezelfde vergadering met de Raad van Commissaris besprak u ook het strategisch plan van HSA. Ja. En dat plan laat zien dat in 2013 het garantiekapitaal zou worden overschreden en dat HSA dan failliet zou gaan. Die zorgelijke positie van HSA, was dat nog van invloed op de keuze om al dan niet door te gaan met Ansaldo Breda? Moet ik even nadenken. Nee, ik geloof niet dat dat een directe relatie was. De belangrijkste reden om door te gaan is omdat we heel graag wilden dat reizigers zo snel mogelijk over de HSL Zuid zouden kunnen rijden. En onze taxatie was dat als je het failliet zou laten gaan, dat het nog jaren zou duren. Dus dat is de allerbelangrijkste reden geweest om te gaan voor een oplossing en het voorkomen van faillissement. Maar datzelfde geldt volgens mij voor het contract met Ansaldo Breda. Want als u het contract zou opzeggen, dan zou het tot 2015, 2016 duren voordat er nieuwe treinen zouden beschikken. Ja. Voordat u over nieuwe treinen zou beschikken, want het moest opnieuw aanbesteed worden. En tegelijkertijd, dat was ook de tijd dat u met de staat een onderhandeling ging over het verlagen van de concessievergoeding. Waar dus later het onderhandelakkoord uit zou komen. En ik kan me voorstellen dat in die situatie, als je dus aan het begin staat van dat proces, want dat kwam ook uit dat strategisch plan met HSA, dat het dan lastig is om het contract met je materieelbouwer op te zeggen. Dan zou je tegelijkertijd moeten onderhandelen over de verlaging van de concessievergoeding. Terwijl je dan, als je het contract zou opzeggen, in 2015, 2016 niet over materieel zou beschikken. Dat is natuurlijk een hele rare onderhandelingspositie. Die financiële positie van HSA en vervolgens wat hij daarna wilde gaan doen over de concessie, heeft dat echt niet meegespeeld met het besluit om al dan niet door te gaan met Ansaldo Breda? Nee,
bij mijn weten, ik kan met die specifieke... Kijk, alles heeft met alles te maken, maar dat is niet een grond geweest om dat niet te doen. Het belangrijkste was dat de Belgen niet met de Traxprio naar Brussel wilden. Dat speelde op dat moment. We hebben wel in datzelfde strategisch plan, heeft de HSA nog twee andere opties bekeken. Er zat zelfs een werkstroom in om naar alternatieven te kijken. Dus het was niet het stoppen van het zoeken naar alternatieven, want later hebben we de TGV's. Er zijn nog TGV's voorbijgekomen om eventueel te kiezen. Dus het stoppen naar alternatieven, of het zoeken naar alternatieven, is continu een onderdeel geweest van het geheel. Richting staat was vooral het punt, we willen samen met hun delen wat de situatie is. En ook met hun in overleg wat verstandig is om te doen. Dus het besluit om te stoppen met Ansaldo Breda had niets te maken, tenminste in dat proces met... Vervolgens al die onderhandelingen die u moest gaan doen over HSA. Dat stond helemaal los van elkaar. U zegt, we hebben besloten om door te gaan met Ansaldo Breda, omdat dat in het belang was van de reiziger. Op dat moment. Op en dat zoals moment. U weet, hebben we daarna ook nog een keer gekeken of we met TGV's naar België konden rijden. Als dat het geval was geweest, weet ik niet of we gestopt waren, maar dan hadden we in ieder geval een alternatief. Maar in ieder geval hadden we op dat moment, in die vergadering waar u het over heeft, geen alternatief voor Ansaldo Breda. En is het dus ook niet verstandig om op dat moment het contract op te zeggen. Nee, want in die vergadering ging het dus ook over de concessie. En toen is ook gewisseld dat de pijn voor de staat zou groter zijn wanneer u de concessie zou moeten opgeven. Bijvoorbeeld omdat er geen materieel is, omdat het failliet is. Dan wanneer u zou doorgaan met de concessie. Dus u had op zich wel een positie, was de inschatting. Ja, en wat bedoelt u daarmee? Nou ja, in diezelfde vergadering, dus enerzijds wordt er onderzocht om het contract met Ansaldo Breda te ontbinden. En tegelijkertijd in diezelfde vergadering gaat het over wat u moet doen met de concessie en of je al dan niet de concessievergoeding kan verlagen. En wat dan ook de positie is van HSA ten opzichte van de staat. En daarin wordt ook gezegd, gewisseld, dat het voor de staat lastiger is... financieel veel onaantrekkelijker is om die concessie, als u die concessie terug zou geven. Mm-hmm. Dus we zijn een beetje aan het zoeken van in hoeverre het ene met het ander te maken heeft. En ook de sterke positie die u eigenlijk had. Nou, ik heb helemaal niet gevoeld dat we zo'n sterke positie hadden. Want het is heel erg naar om te moeten constateren dat je een potentieel faillissement hebt. Mm-hmm. Terwijl je hebt beloofd aan Nederland om reizigers treinen te laten, ja. in treinen te kunnen laten rijden. Het was een strategisch plan waar alle aspecten in werden meegenomen. Er waren drie pijlers in dat mm-hmm. plan. Het eerste pijler was het oplossen van de problematiek rondom het faillissement. De tweede pijler was ervoor zorgen dat er een operatie kwam waarbij zoveel mogelijk treinen geëxporteerd konden worden ten behoeve van de reiziger. Daar hoort ook bij eventueel alternatieven. Ja. En de derde pijler was gericht op een langdurige internationale samenwerking. Mm-hmm. En dat geheel is besproken in de Raad van Commissarissen. Mm-hmm. En daar is geen specifieke link gelegd tussen Ansaldo Breda en een contract opzeggen versus het spreken met de staat over de concessie. Goed. In januari 2012 komt dan binnen de NS-directie een nieuwe vertraging om met de Vira te rijden aan de orde. Ook juli en september 2012, wat toen was afgesproken, dat zal dan niet worden gehaald vanwege die vertraagde levering weer. En dan bespreekt u hoe het komt toch dat die taxaties continu verschuiven. Wat was de reden daarvan, van het verschuiven van die taxaties? Moet ik even in de tijd weer, want... We gaan van 2010 naar 2012, januari 2012. Ja, ik denk dat uit mijn hoofd in december 2011 is er een verklaring van geen bezwaar gekomen om te rijden met de treinen van Ansaldo Breda, of die treinen die daar in ieder geval waren in test. En toen is ook duidelijk geworden dat er vertraging was. Toen hebben wij als directie gezegd, wij willen graag een totaal overzicht van wat er aan de hand is met die treinen. Waarom Ansaldo Breda, of waarom is het vertraagd? Mm-hmm. En daarin werd duidelijk dat Ansaldo Breda langzamer leverde dan ze aanvankelijk weer had beloofd. En toen is er gesproken ook in diezelfde vergadering wat daarvoor maatregelen genomen konden worden. Waren uit mijn hoofd drie scenario's. En die maatregelen zijn vervolgens geïmplementeerd. Welke drie waren dat? Volgens mij was dat uit mijn hoofd het verbeteren van het issue management. Dus of het verbeterloop.
Ik zal het anders nog eens eventjes bijpakken, want ik heb die vergadering hier voor mij. Momentje alstublieft. Ja, er is met Ansaldo Breda een verbeterproces opgestart. Er is een loan-in-use overeenkomst. Die is toen ook al in het najaar of in december uit mijn hoofd van 2011 afgesproken. Zodat er wel al getraind kon worden met de machinisten. En er is ook gekeken wat zijn er nog meer voor mogelijkheden om Ansaldo Breda te helpen om het tempo te versnellen. En dat is een samenwerking geweest tussen NSFNC, Ansaldo Breda, HAZA en Netrein. En dat besprak u dan in de directievergadering van de NS, correct, hoe uiteindelijk er Ansaldo Breda tot betere prestaties gedwongen kon worden. Dat klopt. Was er nog verschil in opvatting tussen HSA enerzijds en de NS-directie anderzijds over hoe realistisch die planningen nu waren? U kreeg die planningen dus via NSFNC, daar was u van afhankelijk. Mm-hmm. Was er nou verschil in opvatting over hoe realistisch dat allemaal was? Nee, dat is niet iets wat mij voor de geest staat. Er zijn twee momenten geweest in 2012 dat er escalatie heeft plaatsgevonden binnen het NS-concern tussen NSFNC en HSA. Of één in 2012 en de ander begin 2013. Uh-huh. Eind 2012 was dat en dat ging met name toen op dat moment over de situatie dat Ansaldo Breda weigerde voldoende extra capaciteit te realiseren op het moment dat de dienstregeling begonnen zou worden. En daar is ook toen gesproken met NSFNC en HSA en mijn collega Engelhard Robbe, de financieel directeur, over een kort geding. Maar alle andere zaken die in de directie kwamen, was er overeenstemming tussen alle drie de partijen binnen NS. Dus zowel HSA als NSFNC als Netrein. Het was totaal geen verrassingen voor elkaar en geen irritatie over dat die planningen de hele tijd opschoven? Nou, die irritatie was er zeker. Maar niet dat die irritatie bij de een minder was dan de ander. Het was natuurlijk, natuurlijk was die irritatie doordat die planningen weer opschoven. Maar er was niet een ander soort van gevoel bij de mensen van de NSFNC, voor zover ik heb begrepen, dan bij HSA. Maar goed, in januari 2012, in een van die vergaderingen, wordt door de directie de vraag, hoe kan het toch dat die taxaties de hele tijd opschuiven? Die vraag is aan de orde geweest. Die vraag die is natuurlijk meerdere malen gesteld. En wat voor antwoord kreeg u dan en was u daar tevreden over? Het antwoord was ik zeker tevreden over, maar niet in de zin van dat je daar blij van wordt. Dus de belangrijkste reden dat die planningen uitliepen was dat Ansaldo Breda langzamer leefde dan ze beloofde. U moet ook zich voorstellen, Ansaldo Breda zat in een zeer ingewikkelde situatie. Zij liepen aan tegen hun eigen potentiële faillissement. Ze stonden in de verkoop. Ze hadden sinds, ik denk, een half jaar toen een nieuwe CEO. Die zat dus met een enorm groot probleem. Dus continu was er ook probleem met HSA of ze voldoende geld nog zouden hebben om überhaupt hun taken uit te voeren. Dus dat is ook een van de redenen bijvoorbeeld dat er door NSFNC ook al betalingen zijn verricht om hun weer zover te krijgen dat ze in actie bleven komen. We hadden ook gehoord dat de heer Meerstad van de heer De Scheemaker had gehoord dat de planning weer niet gehaald wordt. En dan is de vraag, heeft de HSA-directie via NSFNC en al het management daar ter plekke voor die tijd dan een ander beeld geschetst? Ja, dat is een goede vraag. Ik kan me dat nog herinneren, dat de heer De Scheemaker de heer Meerstand heeft gebeld. Ja. En daar hebben wij toen ook over gesproken, volgens mij in diezelfde directievergadering of een keer daarvoor. Op dat moment kwam eigenlijk min of meer gelijk dezelfde informatie uit HSA en NSFNC. Dus volgens mij is er een formeel overleg geweest nog, waar vervolgens de uitkomsten met ons gedeeld zijn. Dus dat heeft elkaar gekruist. Dus daar was geen ander beeld dan wat de heer De Scheemaker had. Uiteindelijk is het beeld dat er veel vertragingen zijn. Over die vertragingen zelf, als we nou al die vertragingen, de bouw en de levering van die vier jaar bekijken.
Welke vertraging is dan aan Ansaldo Breda te wijten? Hoeveel aan de staat? Hoeveel aan NSFSC? Hoeveel aan NS? En andere factoren? Heeft u daar een inschatting van gemaakt? Nou, die vraag kan ik niet beantwoorden. Heeft u zich het afgevraagd van waar nou die vertraging aan lag? Natuurlijk vraag je af, je vraagt je niet alleen zelf, je vraagt aan iedereen waar die vertraging van afhangt. En duidelijk werd mij steeds dat dat kwam, omdat Ansaldo Breda niet leverde. Maar er zijn ook problemen geweest met de infrastructuur. Dat is voor mijn tijd geweest, dus de hele problematiek van ERTMS. Echter, dat is voor mijn tijd en ik kan daar niet een oordeel over geven van hoe groot de impact daarvan is op eventuele vertraging. Maar heeft u het zichzelf afgevraagd? Of, je bent verantwoordelijk voor HSA en dus, dus het prestigieuze HSL-lijn. Uiteindelijk jaren vertraging, ook onder andere door de levering van die trein. Heeft u het ook aan andere mensen gevraagd? Een inschatting van waar het nu aan lag en wie er wat beter kon doen? Natuurlijk kijk je de hele tijd wie er wat beter kan doen. Maar terugkijken heeft op zo'n moment wat mij betreft geen zin. Je kijkt naar hoe kan je ervoor zorgen, ieder vanuit zijn of haar verantwoordelijkheid, dat het project goed verloopt. En dat betekende dat HSA werd gefaciliteerd om volle focus te hebben op het implementeren van die treindienst. We hebben ook NSF, het faillissement hebben we voorkomen, waardoor niet langer meer daar de hele tijd het zwaard van Damocles boven hing. NSFSC, dat moet u aan mijn collega vragen die daar verantwoordelijk voor was, maar in mijn beleving is daar ook steeds alle ruimte aan gegeven. En natuurlijk kijk je de hele tijd van hoe kan het beter. En waar ik zelf heel veel bij betrokken ben geweest, is situaties waarin zaken escaleerden. Wat ik net al aangaf, een aantal keren intern, maar zeker ook een aantal keren extern. Dus ik ben, eind 2012 nog intensief onderhandeld met de staat en met NMBS om te zorgen dat überhaupt een trein kon rijden. Dat komt straks aan de orde. Oké, ik ben. Maar even op antwoord voor mijn vraag. Mijn vraag was: heeft u nou enig idee van hoeveel van de vertraging nou aan wie te wijten is? Daarvan zegt u dat weet ik niet. Nee. Maar ik vroeg het me wel af. Dat is het. Nou, ik heb me niet afgevraagd, is 10% aan die te wijten en 30% aan die. Ik heb gekeken, wat kunnen wij doen vanuit onze verantwoordelijkheid als NS-directie, ik vanuit mijn verantwoordelijkheid voor HSA, om ervoor te zorgen dat de kans maximaal is dat dit succesvol wordt. Daar komen we straks net op. Ik geef even het woord aan mijn collega Elias. Even wat puntjes op de i op één punt, omdat ik het niet snap. Met mevrouw Vos, die stelde u net vragen over het feit dat de heer De Scheenmaker, de heer Meerstad, had gesignaleerd dat het zo misliep met die Vira's vanuit Ansaldo. Toen zei u, maar dat heeft Siebers ongeveer gelijktijdig ook gemeld. Nu blijkt uit de stukken, onder meer van de directievergadering van 16 januari 2012... dat daar toch een andere tijdvolgordelijkheid in zat. Dat dus het feit dat Meerstad op de hoogte was van de, zeg nou maar even ellende, van de vertragingen, dat pas daarna Siebers had de directie had geïnformeerd. Dat blijkt ook, eerst is mijn vraag, herinnert u zich dat? Dat nog, dat het dus later was dat Siebers met die informatie doorkwam? Dat klopt, maar wat ik heb willen zeggen is, dat is niet, betekent niet dat die informatie daar niet aanwezig was en dat de heer Siebers ons daarvan niet op de hoogte zou willen stellen. Dus, nou, niet zou willen stellen, maar hij had het niet gedaan. Op dat moment nog niet, nee, dat klopt. Dat was even, het gaat ons om de feiten, niet de intenties. Nee, prima, maar dat is, dat klopt, dat is correct. Dat klemde te meer omdat in diezelfde directievergadering nog de opmerking werd gemaakt dat het natuurlijk allemaal aardig was om Ansaldo aan de zo lang mogelijk aan de deadlines te houden. Mm-hmm. Maar dat het wel de bedoeling is dat de NS-directie op de hoogte wordt gesteld van de feitelijke gang van zaken. Correct. En de verklaring die de heer Siebers daarvan heeft gegeven is dat hij zei, ik was bekend met het feit dat die planning niet gehaald zou kunnen worden. Maar ik wilde in mijn eigen organisatie iedereen gefocust houden. En daar komt deze opmerking vandaan. Dat wij zeiden, dat kunnen we ons voorstellen, dat je iedereen scherp wil houden. Maar graag worden wij niet verrast doordat de Scheenmaker ons belt. Wij horen dat rechtstreeks van jou. Oké, maar er zat dus de feiten zijn dat de heer Meerstad op de hoogte werd gesteld door een NMBS-collega en niet door de heer Siebers van HSA zelf. Dat is correct. Dan had ik nog een
vraag over de samenwerking tussen NSFSC, ik noem het maar even NS Ierland, en HSA. U vertelde helemaal in het begin, er waren veel verschillende belangen. Dit punt, die samenwerking tussen die twee, en u stond daar dan weer boven, zeg maar, is nog niet heel erg aan de orde geweest. Die was matig, hè? Daar werd de informatie niet goed genoeg uitgewisseld, toch? Ik weet niet, dat is ik vraag niet... het in zijn algemeenheid. Ja. Nou, die samenwerking, heb ik begrepen, voordat ik kwam, is daar een escalatie van geweest. Volgens mij heeft de heer Van As daar ook iets over gezegd afgelopen vrijdag. Toen is er, maar dat was ergens in het voorjaar 2009... Toen is er opnieuw besproken over of deze setting van HSA op afstand, wat een concessie-eis was, plus NSFSC, die een contract had, een turnkey-contract had met Ansaldo Breda en in Ierland met een eigen raad was georganiseerd, en NetTrain, of dat, hoe dat beter kon functioneren. En daar is een bespreking over geweest. En toen ik kwam, hebben alle partijen, want ik heb zelfs nog twee keer een bespreking gehad met de heer Van Dijk, de baas van NSFSC, en de heer Siebers, toen hij net benoemd was als directeur van HSA, om te spreken over of die samenwerking goed ging. En die samenwerking vond plaats in het strategisch overleg. En er zijn mij geen signalen gekomen dat die samenwerking heel slecht ging, dat die samenwerking ingewikkeld was. Dat was ook in zijn opzet voor een deel ook logisch. Omdat de manier waarop de contracten waren gestructureerd vanuit het verleden, hadden ook in zich dat de belangen niet altijd aligned waren. Ik had nog even voor mijn taxatie, ook als we het toch over taxaties hebben. Hoe keek u aan tegen die leverancier Ansaldo Breda? Toen op dat moment? Nou ja, in het eerste jaar. Kijk, u krijgt al die kwartaalreportages van HSA. Er wordt vertraging op vertraging gestapeld, klacht op klacht. Hoe vond u dat? Ik vond dat zorgelijk. En ik was niet zelf degene die al die contacten had met Ansaldo Breda. Want dat werd via NSFSC gedaan. Maar we hebben daar natuurlijk wel meerdere malen over gesproken. En vooral natuurlijk gekeken, wat zijn er voor mitigerende maatregelen te verzinnen om die afhankelijkheid van die leverancier kleiner te maken. Maar u komt van buiten binnen. Ja. U ziet daar een kluwe van problemen. Mm-hmm. En één daarvan heet Ansaldo Breda. U krijgt die kwartaalrapportages. Laten we zeggen, u bent een half jaar op streek. Dan heb je toch wel enig beeld. Hoe keek u toen tegen die fabrikant aan? Wat dacht u? Nou, ik dacht, dat is een Italiaanse fabrikant waar veel problemen mee zijn. Die steeds een beetje beterschap belooft. En dan gaat het steeds weer een beetje beter. Maar dat is ook iets wat je vooral achteraf kan bekijken. Maar vandaar dat ik vraag naar uw appreciatie toen. U bent een half jaar binnen. U krijgt die kwartaalrapportages. U ziet daarin aangegeven, dan weer dit, dan weer dat. Ik bedoel, ik zal ze niet allemaal citeren. Hoe keek u daar toen tegenaan? Komen die treinen ooit nog? Dacht u dat? Maakt u zich zorgen? Ik heb mij al die jaren zorgen gemaakt, dus toen ook. En vandaar dat wij ook vanuit dat strategisch plan van HSA hebben gezegd, continu kijken of er alternatieven zijn. En aan de andere kant zorg vanuit, en dat is wat mijn collega Engelhard Robbe rechtstreeks aanstuurde, zorg dat we, welke mogelijkheden zijn er om Ansaldo Breda te dwingen om te leveren. En daar zijn ook gedurende de looptijd allerlei acties in ondernomen, van geld inhouden tot en met kort gedingen bijna. En uiteindelijk zijn daar in mijn beleving alle mogelijkheden onderzocht, maar waren die ook beperkt. Vond u dat u er zelf genoeg bovenop zat? Op Ansaldo Breda? Ja. Ik had niet de contacten met Ansaldo Breda, was ook niet mijn verantwoordelijkheid. We hadden hele duidelijke afgebakende verantwoordelijkheden. Vond u dat u er indirect voldoende op zat? Via HSA? Ja. Zeker. Van Vos. Ik wilde even één punt markeren, want daar viel mij iets op in het gesprek net met mevrouw Vos. Mevrouw Vos vraagt u, was iedereen op dezelfde manier geïnformeerd over de vertragingen? Ja. Toen zei u ja, iedereen was op dezelfde manier geïnformeerd. Vervolgens geeft mevrouw Vos aan dat de heer Meerstad vanuit België signalen krijgt dat het vertraagd is. U zei ja, tegelijkertijd kwamen die signalen. Dat is niet juist. Wij maken op uit de stukken dat op dat moment het binnen HSA ook wordt ontkend, actief. De heer Siebers geeft aan, het is niet waar, er is geen vertraging. En later moet men daarop terugkomen. Ik wil dat punt even markeren, ja, omdat anders een verkeerd beeld ontstaat. Mevrouw Vos, daarom
Expliciet. Ja, ja, mag jij iets over zeggen? Want ik heb dat, wat ik heb begrepen, zo heb ik het niet begrepen. Dus als dat verwarrend is geweest, dan excuses daarvoor. Wat ik heb willen aangeven is dat vrij snel daarna ook vanuit de HSA-organisaties aangegeven dat er vertraging was. En hoe, dus ik heb niet de indruk willen wekken dat daar dat voorafgaand aan de heer de Schoenmaker was. Nee, maar waar het dan ons om gaat is niet de indruk die u wil wekken. Als mevrouw Vos u vraagt, was men het daarmee eens? Dan kan het zo zijn dat het later zo was, maar op dat moment dus niet. Siebers ontkent dat er vertragingen zijn en dan ontstaat er dus een discussie. En later blijkt dat die vertragingen er wel zijn. Dus in die zin willen wij graag dat u de vragen beantwoordt. Mevrouw Vos vervolgt het verhoor. Nog even over de verantwoordelijkheden voor de vertragingen. Het klopt dus dat niemand kan zeggen wie er verantwoordelijk is voor welk deel van de vertraging van die levering? Ik begrijp niet helemaal waar u naar op zoek bent. Ik vroeg u net of u zich afgevraagd had wie nou voor welk deel verantwoordelijk was voor die vertraging van die levering van treinen, want we spreken over 5 jaar. U zegt, dat weet ik niet, ik heb me wel afgevraagd, maar... Dat klopt dus dat niemand kan zeggen, dus ook niet bij HSA en niet bij NSFSC, de NS-directie, wie er nou verantwoordelijk is voor die vertraging. Nou, is voor mij betreft maar één partij verantwoordelijk voor die vertraging en dat is Ansaldo Breda. Goed, er was veel discussie over wat nou lag aan ERTMS, wat nou lag aan de oplevering van de baan. Ja, dus het uitrekenen van hoeveel jaar of hoeveel delen nu aan Nederlandse zijde te wijten zijn, hoeveel aan Italiaanse zijde. Die exercitie is dus nooit gedaan? Niet door mij. Dat was ook niet relevant op dat moment. Dat is voor mijn tijd geweest, die discussie over wat ligt er aan ERTMS, wat ligt er aan de infra. Ten aanzien van de vertraging van de treinen. Dat was op dat moment dat ik gekomen ben geen onderdeel van gesprek meer. Toen u kwam had u er gewoon mee te maken dat er gewoon vertraging was van levering van het materieel. En dan gaan we verder met, want het materieel heeft alles te maken met de uitvoering van de concessie. We hebben vorige week van de heer Siebers begrepen dat er in de periode 2010-2012 3 alternatieven voor die vertraagde 4 op tafel hebben gelegen. U heeft er net al een paar dingen over gezegd. Dat was dus die extra binnenlandse Traxprio-treinen. Traxprio-treinen gereed maken om ook naar Brussel te kunnen rijden, want die dingen moeten ook in het buitenland kunnen rijden. En het huren van TGV's. Geen van die alternatieven heeft het gehaald in die periode dat we al spreken over vertragingen. De hoge kosten van die investeringen en de financiële situatie van HSA spelen dan een rol om te besluiten om dus niet alternatief materieel aan te schaffen. Dat is misschien vanuit bedrijfsmatig oogpunt te begrijpen, u als aandeelhouder van HSA en als vanuit HSA, maar vanuit de concessieverplichtingen die HSA is aangegaan, dan is het toch op een bepaald moment wel nodig om een extra inspanning te doen, want je moet anders het... Anders loopt HSA het risico dat ze die concessie gewoon niet kunnen uitvoeren, omdat ze geen materieel hebben. Waarom is er dan toch niet besloten om dat materieel aan te schaffen? Ik wil graag eventjes wat verhelderen. Er zijn 2 alternatieven, die noemde u ook, voor het internationale verkeer geweest. Dus dat is die Traxprio's over de HSL Zuid naar België, plus de TGV's. En die NL Lonely 2, de traxen in Nederland, ging over het verhogen van de frequentie in Nederland. Wil ik eerst beginnen met die trax en die TGV naar België. Daar was eigenlijk de belangrijkste reden dat dat niet is doorgegaan. Dat daar de NMBS niet aan mee wilde werken. Dus de Belgen wilden dat niet? De Belgen niet en die wilden dat niet om een drietal redenen. 1 was hun financiële situatie was op dat moment heel slecht. 2... zij hadden op dat moment ook een ongeluk gehad met veiligheid in België, waardoor zij zeer bezorgd waren of de traxen wel zouden voldoen aan de specificaties. En het belangrijkste nog is, zij hadden gewoon een heel ander verdienmodel. Dus elke trein die extra investeringen kostte hun meer dan het opleverde. Dus de HSA kon uiteindelijk dus niet dat alternatief materieel bestellen, omdat NMBS niet wilde meedoen en moest zich daarbij dus neerleggen dat ze dus concessie niet kon uitvoeren, mocht die 4 er niet komen. Ja, exact. En het punt is, we hebben zelfs nog overwogen, kunnen we die trein... Kan die trein door HSA zelf gereden worden? Want vanaf 2010 was het internationale verkeer geliberaliseerd. Dus je zou ook je eigen trein kunnen laten rijden, een vervoerderschap aanvragen in België, et cetera. Het vervelende was echter dat uit de afspraken destijds in de samenwerkingsovereenkomst geïnterpreteerd kon worden dat het niet mogelijk was om met een concurrerende dienst naar België te rijden. Dus de Belgen zeiden, zelfs als jullie het willen, dan kan dat niet.
Want dan ga je, als je dat gaat doen, dan moet dat met ons. Dus er waren veel redenen waarom dat uiteindelijk niet doorging. Maar goed, u schuift nu alle bal op de Belgen. Maar de investeringen voor HSA zelf, als de HSA dat zou doen, dan zou ze toch door het garantiekapitaal heen gaan. Dat kon HSA toch ook helemaal niet financieel? Nou, dat was bij de Trax op dat moment. Trax naar in 2010 naar België en de TGV's bij mijn weten niet de belangrijkste reden. Het klopt dat we de hele tijd, en dat is wel voor die uitbreiding van die extra treinen op het Nederlandse deel, dat we de hele tijd in de gaten moesten houden of het garantiekapitaal niet overschreden zou worden. Uiteindelijk heeft NS ook in het onderhandelakkoord extra investeringen gedaan en extra bijdrage gedaan bovenop het garantiekapitaal. Maar op dat moment zaten wij nog in onderhandelingen met de staat. En de treinen zouden ook de verantwoordelijkheid worden van van de staat. Dus op het moment dat je die investering doet, dan is het natuurlijk ook de vraag of je niet uiteindelijk ook beslissingen neemt die verder gaan dan wat verantwoord is op dat moment. Dat begrijp ik even niet. Dus als HSA dus wel die investeert. De heer Siebes zei namelijk vorige week, die had het niet zozeer over de Belgen, maar dat dat gewoon een financiële overweging van HSA was. Maar wat u net zegt, dat begrijp ik niet. Als HSA dat zou hebben gedaan, dus wel had geïnvesteerd in extra materieel, reservemateriaal, dan wordt het de verantwoordelijkheid van de staat. Nou, als het daarna een faillissement zou zijn, dan is het de vraag of die treinen ook mee over zouden gaan naar de staat. En of je daarmee dus niet een verantwoordelijkheid hebt genomen die buiten je eigen verantwoordelijkheid is. En waar wij steeds naar moesten kijken ook vanuit ons aandeelhouderschap, en niet alleen het aandeelhouderschap vanuit de NS, maar ook vanuit KLM, is dat wij niet paulunieus zouden handelen. Paulunieus, kunt u dat uitleggen? Ja, dat betekent feitelijk dat je investeringen doet in een organisatie die niet meer niet terug te verdienen zijn voordat het moment van faillissement speelt. En wij zijn door de juridische afdeling ook heel erg daarop geattendeerd. Dat we niet zeg maar geld ergens in zouden stoppen, waardoor straks geld in iets werd gestopt wat niet meer terug verdiend kon worden. Maar wat is nou de belangrijkste reden dat zogeheten paulunieus handelen, namelijk dat je niet mag investeren in een tent die failliet gaat? Of was nou de Belgen de belangrijkste reden waarom u niet heeft geïnvesteerd in het extra materieel? Het was een combinatie. En voor de internationale oplossingen, namelijk de TGV en de Traxen, was een hele belangrijke reden de samenwerking met de Belgen die daar niet aan mee wilden doen. Maar het was niet de enige reden. Dus het is een samenspel van redenen. Maar zonder de Belgen was dat niet gelukt en zij waren daar erg op tegen. Maar wat ik u ook hoor zeggen en wat we ook de heer Siebes hebben horen zeggen, HSA kon het gewoon niet betalen, mocht het ook niet betalen. Want dan zou je dus om het paulunieus of gewoon goed geld naar slecht geld gaan brengen. Ja, maar nogmaals, dat was niet de belangrijkste reden. De belangrijkste reden was dat de NMBS er niet aan bij wilde dragen. Dus het is niet de enige reden de NMBS, maar het is ook een belangrijke reden geweest. En u pakt er nu één uit. En als u, ja. Ik zeg u dat dat niet de primaire reden alleen geweest is. Waar ook naar gekeken is, is of het alternatief van Saldo Breda, of daar voldoende vertrouwen was dat die eerder met een oplossing zouden komen. Dus dat was ook nog een belangrijke afweging. Even los van de financiële situatie van HSA, leek het alternatief, namelijk de meneer Ansaldo ermee kwam, ook nog sneller te zijn dan die treinen. Dus het is een samenspel van een aantal zaken die heeft gemaakt dat we daar niet voor gekozen hebben. En konden jullie misschien nog eventueel via NSFNC wat extra treinen leasen? Niet voor niks natuurlijk een leasebedrijf in Ierland opgezet. Is dat nog overwogen? Het was altijd via NSFNC. Dus nee, maar goed, maar had NSFNC nog niet wat. Hè? Dus je zegt nu de Belgen. Had u niet iets kunnen regelen met NSFNC nog? Zelfs als de NSFNC het helemaal zou betalen, dan was nog steeds de medewerking van de Belgen daarvoor nodig om ervoor te kunnen zorgen dat het ook gehomologeerd werd. En u zegt dus de medewerking van de Belgen, zonder de medewerking van de Belgen konden we het niet. En HSA kon het overigens ook niet betalen. Dat mocht niet van de juristen, dat heeft de heer Siemens al gezegd. Maar resultaat van al deze overwegingen is dat er geen extra materieel, reservemateriaal is besteld. En dat het risico werd genomen dat er dus niets was voor de reiziger vanaf dat moment. Als de vieren uit Italië niet op tijd zou komen. Als die überhaupt niet zou komen? Als die überhaupt niet zou komen, was dat het risico, dus dat er geen extra materieel was. Om allerlei redenen.
Om allerlei redenen. En nogmaals, ik wil graag corrigeren dat bij de internationale verbindingen was dat niet in verband met de financiële situatie van HSA. Dat was omdat de Belg niet mee wilde doen en omdat de terugverdientijd ten opzichte, of de inschattingstijd dat dan saldo zou leveren, gunstiger was dan het alternatief bijvoorbeeld van de TGV. Ondanks alle vertragingen was de inschatting toch dat Anzaldo breder op tijd zou leveren. En dat je dus daardoor sneller zou leveren dan het alternatief van het homologeren van TGV's bijvoorbeeld. Dat je daardoor ook kon richten van die Vira's uit Italië gaan op tijd komen. We kopen geen reservematerieel of huren, leasen. Daar is toen die afweging gemaakt, dat klopt. Ja. Eind 2011 hebben NS en de staat het onderhandelakkoord gesloten. En met dat onderhandelakkoord is het faillissement van HSA afgewend. Dus dat geldt dan niet meer. Dus we hebben het net heel uitgebreid over het Polonaise handelen gehad. Eind 2011 is het onderhandelakkoord dus rond. Faillissement is er niet meer. Is het toen nog overwogen om alternatief materieel geschikt te maken of te leasen? Eind 2011 spreken we nu over. Moet ik even nadenken. Na de TGV's is dat niet meer gebeurd, nee. En waarom niet? Nou ja, omdat we die sommen allemaal net gemaakt hadden en de markt helemaal afgestruind hadden, in ieder geval bij HSA en NSFC, maar die hebben dat samen gedaan. Ook samen met Lloyds hebben ze gekeken, wat zijn er allemaal voor alternatieven? Volgens mij is er ook nog gekeken naar IC3's. En de conclusie was dat er geen alternatieven waren waar ook de Belgen aan mee zouden werken en die sneller zouden komen dan de optie van Ansaldo Breda. Goed, dus onderhandelakkoord, HSA gaat niet meer failliet en alle ballen worden nu gezet op de Vira, op de V250 van Anzaldo Breda, als het gaat om materieel. Maar dat bezwaar van polonieus handelen, dat was er dus niet meer, als ik het goed begrijp, na het onderhandelakkoord. Nee, dat was er niet meer, want toen lagen alle risico's bij de NS. Ja, dus als u had gewild, had HSA een investering kunnen doen in alternatief materieel, IC3... Traxprio's, Bombardier. Nou, de Traxprio's voor Nederland zijn gewoon, in mijn beleving, is dat ook gewoon doorgegaan. Hè? Dat is ook een onderdeel geweest van de backups voor het Nederlandse deel. De backups voor het Nederlandse deel die toen aan de orde waren. Je had natuurlijk het Nederlandse deel en daar was eigenlijk, en dat zit ook uiteindelijk in het alternatieve plan, daarvoor waren die Traxprio's überhaupt een alternatief. Dus als er weer vertraging zou komen van Anzaldo Breda, hadden we voor het Nederlandse deel, had HSA, die optie gewoon weer uit de kast kunnen halen. Voor het internationale deel hadden we de TGV's waren onderzocht, de Traxprio's waren onderzocht. En daarvan was gewoon helder dat de Belgen daar niet aan mee wilden werken. Dat heeft hij gezegd, ja. Ja, en daar ook geen optie was voor de NS, voor HSA, om dat zelf te doen. Dus het nog een keer onderzoeken, zelfs als er geen sprake zou zijn van risico's voor HSA en financieel gezien, was niet logisch op dat moment. Goed. Materieel hebben we nu even gehad. Dan gaan we over de dienstregeling, want dat is ook een belangrijk element in het uitvoeren van de concessie. Zeker. In januari 2012 spreekt de directie over de dienstregeling van 2013. En die dienstregeling die had verschillende veranderingen. Onder andere de Hanselijn en die zou ook in 2013 opengaan. Dat is de lijn tussen Zwolle en Lelystad. En die gaat dan via Amsterdam vervolgens naar Den Haag. Van de heer Siebers begrepen dat het complex is om zowel de Beneluxlijn als de Hanselijn tegelijkertijd te laten rijden. Maar dat is vooral lastig voor NS-reizigers. Maar het kan wel, dat heeft de heer Siebers duidelijk gezegd, om zowel de Beneluxlijn als de Hanselijn te laten rijden. Klopt dat? Nou, dat is op dit moment het geval, dat beide er zijn. Dus dat is correct dat dat kan. De afweging, dat is overigens in maart geweest, dat die keuze is gemaakt over hoe gaat de dienstregeling van 2013 eruit zien. Nou, in januari heeft u het besproken, zeg maar. Ja, daar is een eerste bespreking over geweest, maar dat is voorgelegd aan ons op 5 maart 2012. Want die dienstregeling wordt dan zeg maar in april ingediend. De afweging die toen gemaakt is, is dat je zou de Benelux kunnen blijven rijden. Maar dan vervolgens kon je dus tussen Amsterdam en Rotterdam veel minder treinen rijden. En de afweging die gemaakt is, is dat als je de Benelux zou laten rijden, dan zouden er 75 miljoen mensen op jaarbasis nadeel van hebben. Namelijk de binnenlandse reizigers versus 1 miljoen mensen voor de Benelux.
Dus als je een eerste afweging maakt over wat is het beste voor de Nederlandse reiziger, dan is het beste om de Vira te gaan rijden, even los van dat het sowieso sneller ging, samen met de implementatie van de Hanselijn. Vervolgens is de inschatting gemaakt, is dat een reëel scenario? Daar lag ook op 5 maart 2012 een update voor van de stand van zaken ten aanzien van de treinen. En daar is toen in die vergadering het besluit genomen om de implementatie van de Benelux, of de omklap van de Benelux, toch doorgang te laten vinden ten behoeve van een grotere groep binnenlandse reizigers. Maar goed, even het punt samenvatten. Het kon wel. En er waren allerlei overwegingen voor of tegen. Maar is het uiteindelijk uitgerekend, zeg maar? Het is later uitgerekend in de zomer, maar niet op dat moment. Want op dat moment lag er een voorstel met uit te rekenen. En toen ze in die vergadering, waar ik overigens zelf niet bij aanwezig was, is er een keuze gemaakt om de capaciteit die nodig was om de dienstregeling van 2013, wat een hele complexe en grote verandering was, om daar alle aandacht van de capaciteit van het logistieke deel van NS op te zetten. En niet op dat moment ook nog een alternatief uit te rekenen, wat overigens altijd dan een alternatief was, alleen maar zeg maar vanaf Rotterdam naar België. Oké, komen we straks op. Maar dus er is gekozen om dat niet uit te rekenen? Op dat moment. Het kon wel, dus de heer Siebers die had gelijk dat dat gewoon wel kon. Maar is gekozen om dat niet uit te rekenen. Eventueel het in reserve houden van de dienstregeling van de Benelux-lijn. Want daar gaat het om. We hadden net over alternatief materieel nog eventueel achterhand houden als backup. Mm-hmm. Maar dan moet je natuurlijk ook paden hebben. Maar dat is toen, en we hebben het zo meteen nog even over maart, de besluitvormende vergadering. Maar in januari is besloten om dat niet te doen. Nee, het is niet in januari besloten, het is in maart besloten. In januari is het aan de orde geweest, maar het is later besloten. Maar daar komen we straks op. In diezelfde vergadering van januari 2012 spreken we dan, constateert de directie dat er ook wat andere risico's zijn ten aanzien van die dienstregeling 2013. En daarvan is één van die risico's dat er te weinig Vira-treinen beschikbaar zullen zijn. En wat zou er gebeuren als er te weinig Vira-treinen beschikbaar zouden zijn voor die dienstregeling? Wat zijn dan de opties? Zou er een uitgedunde dienstregeling gereden gaan worden? Dus gewoon met minder, minder frequenties. In plaats van 16 keer 10 keer rijden. Ja. Dat is dan een optie om gewoon uiteindelijk dan de concessie maar half uit te voeren. In ieder geval dat je dat in een groeiscenario doet, ja. En waren er nog andere mogelijkheden om dat risico te beheersen? Kunt u uw vraag nog een keer herhalen? Ja, dus je constateert in januari een van de risico's te weinig materieel. Zijn er nog andere manieren om dat risico van te weinig materieel dan te beheersen, om te managen? Behalve dan een uitgedunde dienstregeling? Nou ja, op dat moment, je kan op zoek gaan naar ander materieel, maar dat voordat dat gehomologeerd is en klaar is om over de HSL te rijden, dat haal je niet meer voor die nieuwe dienstregeling. Kunt u even voor de luisteraars uitleggen wat homologeren is? Ja, homologeren betekent dat je een trein toegelaten krijgt. En dat moet door de gecertificeerd en toegelaten door de inspectie. Uh-huh. En dat moet voor een internationale trein niet alleen in Nederland gebeuren, want die traksen waren voor Nederland al geschikt. Maar de internationale trein moet dat ook voor het Belgische spoor gebeuren. En dat vraagt een heel eigen toelatingsproces in België en medewerking ook van de NMBS. Oké, dat is homologatie. Ja. En dan zijn we een maand verder. Op 23 februari 2012 spreekt u met de heer De Scheemaker, dat is de baas van de Belgische spoorwegen, hebben we vorige week hier gesproken, over de start van de dienstregeling met de Vira. En u constateert dat de start met de Vira van Amsterdam naar Brussel op zijn vroegst in december mogelijk is. Dat is in die vergadering van februari. Hebben u en de heer De Scheemaker overwogen om eventueel later dan december 2012 met die Vira te starten? Bij mijn herinnering niet, nee, niet op dat moment, niet in die vergadering. Zowel u als de heer De Scheemaker wilden in december starten. En waarom wilde u dan per se in december starten? Ja, dat heeft te maken enerzijds omdat dat een scenario leek wat haalbaar was. Hè. Dat is heel erg belangrijk, want in januari, waar u net over had, die bespreking op 14 januari of 16 januari in de update, werd duidelijk dat eerder beginnen met de internationale verbinding niet maakbaar was. Maar belangrijker nog,
een internationale dienstregeling is eigenlijk het meest verstandig 1 keer per jaar. Want alle internationale dienstregelingen worden 1 keer per jaar zeg maar herzien. En tussendoor kan je eigenlijk alleen maar de frequentie een beetje verhogen of een beetje verlagen. Maar echt een hele nieuw pad inleggen. Dat is iets wat 1 keer per jaar internationaal gebeurt. En is dat alleen maar in december of ook in juni? Meestal gebeurt dat alleen in december. Ja. Je kan tussentijds kan je ook wel wijzigingen doorvoeren. Dat hebben we natuurlijk het jaar daarna gedaan. Maar dat is dan meestal niet een grootscheepse dienstregelingsverandering. Ja. Even kijken. En dan op 5 maart 2012, we hadden het net al over. Dan is die finale besluitvorming over die dienstregeling. Want dat moet in april moet dat ingeleverd worden. En dan bent u niet bij die directievergadering aanwezig. U als verantwoordelijke voor HSA voor het internationale vervoer. En op de agenda staat het behandelingsvoorstel en notitie over de planning en de ingroei van de Vira. Kent u het voorstel en die onderliggende notitie? Vanzelfsprekend ken ik dat. Ja. Ik was genoodzaakt ergens anders te zijn. Ja. Om die reden heb ik ook voorgesproken met de heer Siebers, de directeur van HSA, om die vergadering voor te bereiden. En vervolgens ook na die vergadering heb ik natuurlijk uitgebreid met hem gesproken en met mijn collega's uit de directie. Dus u was geheel op de hoogte van het besluit wat toegenomen werd. En u heeft dat als portefeuille heeft u dus met het voorstel ingestemd? Ik heb van tevoren doorgesproken, daarna begrepen welke beslissingen daar genomen zijn. En ik heb van zowel mijn collega's uit de directie als van de heer Siebers begrepen dat het een unaniem voorstel is geweest. En daar heb ik mij bij neergelegd. Of daar heb ik inderdaad mee ingestemd. Maar dat begrijp ik even niet. U heeft dus de vergaderstukken gezien, u heeft voorgesproken. En er is een besluit genomen waar u dus niet bij was als portefeuillehouder. Ja. Maar is daar nog dan wat anders besloten dan dat u had voorbesproken? Dat is het belangrijkste besluit hè, over die V250. Klopt. Echt een, en dat wordt dan genomen zonder dat u als portefeuillehouder van NS daar in die vergadering mee heeft ingestemd. Want u zegt net, ik heb pas daarna vernomen wat er is besloten. Ik heb van tevoren voorgesproken met de directeur van HSA, het voorstel wat werd ingediend. Ja. Vervolgens heb ik daarna vernomen wat er is besloten. En waarop u doelt waarschijnlijk is op het feit dat er besloten is om op dat moment geen rekencapaciteit beschikbaar te maken voor de backup. Ik heb daar de heer Siebers gevraagd of hij zich daarbij mee kon instemmen, hoe die vergadering verlopen was. Hij zei, ik ben het eens met deze afweging. Datzelfde heb ik aan mijn collega's gevraagd. En op basis daarvan heb ik gezegd, oké, dat lijkt me een verstandige afweging. En dus stem ik daar ook in mee. Maar dat heeft u pas achteraf, heeft u eigenlijk ingestemd met de besluitvorming van 5 maart? Nou, zoals dat normaal gaat in de directievergadering, als je er niet bij kan zijn, geef je van tevoren aan of je het eens bent met het voorstel. En vervolgens vindt er een vergadering plaats. En op basis daarvan wordt er ook gesproken met degene die er niet bij was. En als die daar grote bezwaren tegen heeft, kan die alsnog natuurlijk zeggen van, ik ben het daar niet mee eens. En ik heb dat niet gedaan, want ik heb vernomen van alle aanwezigen dat het een besluit is geweest waar alle aanwezigen mee ingestemd hebben. En ik vond dat op dat moment ook een logisch besluit. Dus u heeft ook vooraf ingesteld met het voorstel om geen capaciteit beschikbaar te stellen voor een eventuele backup? Nee, van tevoren, je dient 2 stukken in de vergadering. Een stuk over de V250 wordt er ingediend door HSA en NSFC en Netrain. En er wordt een stuk ingediend voor de nieuwe dienstregeling door NS Reizigers en HSA. Met mij is de inhoud van die stukken besproken. En ik heb toen gezegd, ik kan mij vinden in wat hier wordt voorgesteld. Dus u was het helemaal eens om geen rekencapaciteit beschikbaar te stellen voor eventueel een alternatieve dienstregeling. En u was het ook eens met het besluit om geen backup te hebben. Correct. Oké, ik geef het woord aan mevrouw Bergkamp. En nog mevrouw van Vroonhoven, nog een vraag. Eind december 2011 zijn er 2 leentreinen van Ansaldo Breda. En ook uit die stukken blijkt dat het nodig is om testritten te maken om ook te kijken hoe die treinen het doen. En er blijkt ook uit de testritten toch een aantal problemen, ook nieuwe storingen. Was het nou verantwoord om op basis van een beperkt aantal treinen in maart 2012 het besluit te nemen om in december 2012 van start te gaan naar Brussel? Dat vonden wij op dat moment wel. Ik heb daar ook nog eens even de stukken voor nagelezen. Eigenlijk zie je in die stukken dat in maart 2012
alle betrokkenen zeggen, de ervaringen van de afgelopen tijd geven ons voldoende vertrouwen dat een drietal treinen had je nodig om in eind 2012 te kunnen gaan rijden naar Brussel, dat dat verantwoord is. De loan-and-use treinen, de bruiklijntreinen, die waren op dat moment in gebruik. En er was zelfs een wens om dat nog verder uit te breiden, omdat de ervaringen daar goed mee waren. Dus op dat moment, en dat gaf ik net ook al aan, vonden wij dat met elkaar een verantwoorde beslissing. Dus u vond het verantwoord om op basis van twee treinen, waar ook al vrij snel bleek dat er een aantal problemen waren, ook betrouwbaarheidsproblemen, om op basis van toch beperkte ervaring van de trein het besluit te nemen in maart om van start te gaan in december? Dat klopt. U had verder geen informatie over betrouwbaarheidsproblemen, bijvoorbeeld van de treinen? We hebben op dat moment door alle betrokken partijen, alle experts binnen NS zeiden, dit is een verantwoorde beslissing. Daar waren ook de stukken bij en wij denken dat dit haalbaar is. Achteraf weten we natuurlijk dat dat het goed was geweest als er wel een backup was geweest. Dat hebben we later ook, in 2013 heb ik dat ook zelf nog aangegeven in het persbericht. Hoe moeilijk dat ook was geweest, hè? Want wat u ook aangaf, je kan niet zomaar twee paden reserveren. En het is overigens ook niet zo. We komen daar anders straks nog wel even is goed. Op. Ja. Want we hebben twee gesprekken ook met u. Oké. Maar mijn vraag aan u was of u op dat moment ook signalen had over betrouwbaarheidsproblemen van de twee treinen, de twee lijntreinen die er toen waren. Niet anders dan in de beleving van de betrokkenen normale kinderziektes. Dus niet, er waren geen rode vlaggen op dat moment van dit is te risicovol. Dank u wel. Geef het woord even aan mevrouw van Torburg. Ik kijk even naar de tijd. Ik stel voor dat we 10 minuutjes pauzeren tot 10:50. Dat is goed, dank u wel.
Ik heropen het verhoor en vraag de gevierde getuigen weer binnen te leiden. Mevrouw Vroonhoven, we vervolgen het verhoor, maar ik pak even één aspect terug. We hebben u net verhoord op het punt dat er een vergadering komt waarin uiteindelijk wordt besloten in december te starten met de dienstregeling met de Vira. U heeft aangegeven dat u die vergadering had voorbesproken met de heer Siebers, met HSA. De heer Siebers is de vergadering ingegaan met de gedachte, wij willen een terugvaloptie. Mm-hmm. Komt uit de vergadering en is qua terugvaloptie overruled. Dat is het eindresultaat. Dat heeft u ons net voorgehouden. Maar de vraag aan u was, hoe is dat in die vergadering gegaan? En ik zeg dat omdat ik merk dat in dit verhoor u een aantal keren aangeeft wat het eindresultaat was. Maar het eindresultaat kennen we, dat de trein uit de dienst is gehaald. Maar we willen juist terug naar de fases waarin dat is gebeurd. Een van die fases is het moment dat wordt besloten dat de dienstregeling in december van start gaat. En in die vergadering is de heer Siebers met een stuk, en het reizigers heeft een ander stuk, maar de heer Siebers heeft een stuk met u voorbereid, waarin hij ook expliciet vraagt om een terugvaloptie. Daar wil ik even naar terug. Had hij de terugvaloptie op tafel gelegd met uw instemming? Ja, en het was overigens een gezamenlijk stuk van de heer Siebers met NS Reizigers. Het zijn twee stukken. Eén stuk precies, van de VT50. Precies, het is niet één gezamenlijk stuk. Het zijn twee stukken. Nee, dat is niet correct. Er is één stuk gezamenlijk van de heer Siebers en mevrouw Thijssen van Reizigers. Dat ging over de dienstregeling. En er is een ander stuk. Dat gaat over de stand van de W250. In dat stuk van NS Reizigers en HSA wordt inderdaad een voorstel gedaan om een terugvaloptie daar de rekensommen voor te maken. En dat verder uit te werken. Daar, met die insteek is hij daar in die vergadering gegaan, met mijn instemming voor dat stuk. Dus een rekensom te maken over de terugvaloptie? Exact. Ja. Vervolgens vraagt hoe is die vergadering gegaan? Ik ben daar niet bij geweest, dus ik kan dat niet uit eerste hand met u delen, want daar was ik niet bij. Nee, de heer Siebers heeft ons uitgelegd dat hij een terugvaloptie wilde, maar die er niet doorkreeg. Nou, en dan ben ik van u benieuwd. Bent u hem daarna nog gaan steunen om het opnieuw terug te leggen? Heeft u daarmee geaccepteerd dat zijn wens niet was nagekomen? Ik heb met hem daarna gesproken over waarom die terugvaloptie er niet in zat. Hij heeft mij uitgelegd hoe die vergadering gegaan is, dat eigenlijk alle partijen in verband met de beperkte capaciteit om dat uit te rekenen ermee ingestemd hebben, inclusief hij zelf. Dus hij heeft niet na die vergadering tegen mij gezegd, Merel, je moet daar nu voor strijden, want ik ben het er niet mee eens. Hij heeft gezegd, ik begrijp de afwegingen en ik ondersteun die ook. Dus voor mij was dat geen reden om vervolgens dan zelf te gaan zeggen, maar die terugvaloptie moet er toch komen. Oké, maar dan hebben we wel even helder dat het eindresultaat was zoals u net in het antwoord gaf. Maar de vraagstelling was dat wij helder wilden krijgen, waarmee is men de vergadering ingegaan en waarmee is men de vergadering uitgegaan. En dat hebben we nu alsnog helder. En mevrouw Vos vervolgt het verhoor. Dus als ik het goed begrijp, is in die vergadering waar u niet bij was, heeft de NS-directie besloten om tegen het voorstel van HSA in geen terugvaloptie beschikbaar te houden. Dat is correct, dat heb ik net ook bevestigd aan uw collega. En is het dan ook de conclusie gerechtvaardigd dat je dan kan zeggen dat de belangen van NS-reizigers hebben geprevaleerd boven de belangen van HSA? Nee, dat is geen correcte conclusie. De conclusie is dat er gekeken is naar de totale belangen van de reizigers in Nederland. En dat de afweging is gemaakt dat er meer reizigers geschaad zouden worden door een terugvaloptie door te voeren. Dan dat niet te doen. Ja, dat is even wat naamsverwarring. NS Reizigers is een onderdeel van NS. HSA is een onderdeel, een aparte dochteronderneming van NS. Maar de belangen van het onderdeel wat gaat over de Nederlandse reizigers heeft geprevaleerd boven de
belangen van HSA, die dus over... Ik zou liever niet in belangen van organisatieonderdelen praten. Ik vind het belangrijk dat je kijkt naar de belangen van reizigers. Maar ik heb het nu even over het organisatieonderdeel. En ik zie dus dat het organisatieonderdeel HSA uiteindelijk overroeld werd door het organisatieonderdeel NSR. Er is afweging gemaakt van welke reizigers, wat de belangen waren van reizigers. En hoe die gediend waren vanuit HSA of NS Reizigers, is voor het belang van reizigers niet relevant. Nee, ik heb dus het nu even over HSA. Dus en HSA in dit geval moest luisteren naar NS Reizigers. En dat is ook voor het uitspitten van hoe dit allemaal gelopen heeft. Het is van belang om te weten hoe die organisatieonderdelen zich tot elkaar verhouden. In dit geval, in deze vergadering, is dus het voorstel van HSA om een backup te houden. Niet ingewilligd vanwege de belangen van het organisatieonderdeel en als reizigers. En daar zit natuurlijk van alles zo, achter. Mag ik daar toch iets over zeggen? Want zo zie ik dat echt niet. Ik zie dat niet in belangen van onderdelen. Er is gekeken naar wat is het beste voor de reizigers in Nederland. En daarmee mag ik ook even. Ja. Daarmee moet er gekeken worden hoeveel reizigers worden de dupe van het feit als wij de Benelux in stand houden. Of hoeveel reizigers zijn er gebaat bij het rijden over de HSL. En zoals ik al aangaf, dat is een factor 75 verschil. Dus als je op een gegeven moment een keuze moet maken, dan wordt er gekeken naar welke reiziger, hoeveel reizigers hebben er een voordeel ten opzichte van hoeveel reizigers hebben ze een nadeel. Dat gaat elk jaar zo met de dienstregeling en dat is op dit moment zo gegaan. Achteraf is dat ongunstig geweest, ja. Dat is duidelijk, maar dat was de afweging. Niet het ene bedrijfsonderdeel versus het andere. U bent dus bezig met de belangen van alle reizigers. Is er ook gekeken naast de aantallen van de reizigers of wat ook de gevolgen zouden zijn als je geen backup zou hebben? Wat de inschatting daarvan was? Ja, dan zouden... In welke zin bedoelt u dat? Sorry. Nou ja, u kijkt dus naar de aantallen reizigers. Dus meer reizigers hebben dan baat bij geen backup. Maar is er ook gekeken wat de gevolgen zouden zijn geweest als er geen backup was geweest en het zou misgaan? Wat ik ook eerder heb aangegeven, we hadden ook rekening moeten houden met het, wat ons betreft, ondenkbare scenario dat er helemaal geen trein meer zou rijden. Mm-hmm. Dat was niet een scenario waar we rekening mee hebben gehouden en dat hadden we wel moeten doen. Nog even, dan kunt u dan even uitleggen hoe reizigers geholpen zijn als er geen backup is en ook geen nieuwe trein? Of is dan de overweging geweest dat zijn er maar 1 miljoen in plaats van 75 miljoen? Nou, zo is er niet naar gekeken. Er is gewoon geen rekening gehouden met het feit dat die trein überhaupt niet zou rijden. Maar goed, het is, u heeft ook net eerder gezegd, het is nooit uitgerekend. Dus u weet ook niet hoeveel last de reizigers ervan zouden gehad hebben. Van de backup. Ik begrijp uw vraag niet. Het is nooit uitgerekend. Hè? Dus die alternatief, die andere dienstregeling. Die keuze is gemaakt om niet zeg maar allerlei rekencapaciteit erop in te zetten. Dus in de zomer is er nog een exercitie gedaan om ook een backup uit te rekenen. Het enige punt was dat dat niet meer haalbaar was in verband met een aantal delen van de paden die niet ingevuld konden worden. Een exercitie om de backup uit te rekenen of is de backup uitgerekend? Ik weet niet wat u bedoelt met het verschil. De backup uitrekenen, heeft u net eerder gezegd, dat zou heel veel rekencapaciteit vergen. Dus dat is niet gedaan. Niet doen, wel in de zomer. Dus toen is de backup alsnog uitgerekend? Ja, en dat zou dan. Toen was dat moment, dat was in juli, augustus, is er een backup uitgerekend. Die backup was overigens nooit een volwaardige backup, want dat past niet in de dienstregeling, ook niet in de Belgische dienstregeling. Dus dat zou een trein zijn vanaf Rotterdam naar Brussel. En daaruit blijkt dat het heel lastig was, omdat er geen keercapaciteit was in Rotterdam. Ja. Dus er is zeker wel een backup uitgerekend, alleen niet meer implementeerbaar op dat moment. Nee, want ook in maart, als het besluit moet vallen, is de backup niet uitgerekend. En dan in de zomer, als het besluit al lang gevallen is, wordt alsnog het uitgerekend. Wat nou, wordt er gekeken alsof het toch nog kon. En dat kon toen niet meer. En waarom is het toen nog in de zomer gekeken of het toch nog eventueel komt, terwijl het besluit al gevallen is? Omdat er toen weer capaciteit was en er continu natuurlijk nagedacht werd. Stel je voor dat het tegenvalt, kan er dan eventueel toch nog een backup. Dus er is vanaf, zeg maar, vanaf het moment vanaf 5 maart en daarvoor heeft HSA niet stilgezeten en heeft uiteindelijk steeds weer gekeken wat voor mitigerende maatregelen zijn er nodig
omdat het natuurlijk wel duidelijk was dat het een moeizaam traject was met Ansaldo Breda. En er was bij alle partijen wel het vertrouwen dat het zou gaan lukken. Maar het was ook duidelijk dat dat geen eenvoudig traject was en dat er continu nieuwe oplossingen moesten worden bedacht voor nieuwe problemen die zich voordeden. En HSA is daar dus continu mee bezig, want die zit daar bovenop en die heeft natuurlijk het grootste belang om een goede dienstregeling te gaan rijden. Nog even over dienstregeling. Een jaar eerder lag precies dezelfde problematiek op tafel. Bij de beslissing dienstregeling 2012 was het ook de vraag van, nou, gaan we een backup doen of niet? Er was onzekerheid over de Vira, samenhang met de NS-dienstregeling naar Zeeland. Heeft NS toen wel paden voor zowel de HSL als de Beneluxbaan aangevraagd? Je kan altijd maar één pad aanvragen. Je kan geen twee paden aanvragen bij ProRail. Maar in een vergadering in 2011 wordt er bijvoorbeeld ook gesproken over dat een dienstregeling naar Brussel ook in september 2012 mogelijk zou zijn geweest. U zegt net dat kan alleen maar in december. Daarvan is dan ons geworden dat er wel twee paden zijn aangevraagd. Zodat je dus ook eventueel die optie kon hebben ook om in september naar Brussel te rijden. Dat is, ik kan niet plaatsen waar u dat vandaan heeft. Het lijkt erop alsof er wel dubbele paden zijn aangevraagd. He, want u zegt net ook zelf, dat had gekund. He, je had een backup kunnen. Maar die kan je niet aanvragen. Je kan wel dingen uitrekenen, maar je kan geen twee paden aanvragen bij ProRail. Wat je doet, is feitelijk een alternatieve dienstregeling bedenken. En vervolgens, als je die wil implementeren, moet je terug naar ProRail. En dan moet je vragen, we willen de dienstregeling alsnog wijzigen. Ja. En dan vervolgens moet ProRail met alle partijen waar de andere dienstregeling al helemaal mee uitgepland is, goederenvervoerders, et cetera, moet dan weer opnieuw aan tafel om te kijken hoe dat moet. Dat hebben we in januari 2013 gedaan, want toen hadden we geen treinen. En toen hebben we met ProRail en Infrabel en NMBS een alternatief voor de Vira geïmplementeerd. Eerst handmatig in de dienstregeling en toen een aantal maanden later in de dienstregeling. Mm-hmm. Dat was overigens 8 keer per dag uiteindelijk, omdat meer dan dat niet kon. En ook maar tot Den Haag, omdat het niet verder kon. Dus u zegt, je kunt geen twee paden aanvragen, maar dat is bij ProRail. We komen straks nog even op, ook als het gaat om de Beneluxbaan en ook een gesprek wat we hebben gehad met de heer De Scheemaker. Mm-hmm. Maar wat ik dan nog even niet begrijp is, in een jaar daarvoor staat op een gegeven moment ook in de planning dat er vanaf juni gereden zou worden tussen Amsterdam en Rotterdam, vanaf september tussen Amsterdam en Brussel. En u heeft net uitgelegd dat je alleen maar internationaal zaken kan veranderen in december. En zoiets zei de heer De Scheemaker vorige week ook. Hoe kan je dan bespreken dat je in september een nieuwe dienstregeling naar het buitenland legt? Ja, dat is een goeie. Wat ik heb gezegd is, je kan het meerdere malen in het jaar doen. Want in januari 2013 en in maart 2013 is dat ook gebeurd. Want is die Benelux weer terug in uitgeklede vorm gekomen. Dus dat kan wel, maar hele grote ingrijpende dienstregelingen kan je beter alleen maar in 1 keer per jaar doen. Dus in theorie kan het. Het is niet een wetmatigheid dat het echt alleen maar kan Nee, dat is geen wetmatigheid, maar wel een gebruik. Okay. De levering van de Vira-treinen, die was al de hele tijd vertraagd. De relatie met Ansaldo Breda was niet optimaal. En voor het oplossen van storingen en die vertragingen bent u afhankelijk van Ansaldo Breda. En dat is al jaren zo, hè? Dat is al bij uw aantreden zo en u kent de verhalen. Waar kwam dan het optimisme bij de NS-directie vandaan om te verwachten dat alle problemen deze keer wel op tijd opgelost zouden zijn? Nou, ik herken dat optimisme niet. Het vertrouwen dan? Wat zegt u? Of het vertrouwen dat de problemen opgelost zouden worden, want u besluit, we gaan in december rijden. Ja, dat komt om op dat moment alle partijen binnen de NS, dus de desbetreffende HSA, NSFNC en Netrein, zien dat er verbeteringen zijn. Je ziet ook in de stukken, kunt u terugvinden, dat het verbetermanagement, waar het in januari is gestart, naar tevredenheid loopt. Dat de ervaringen beter zijn dan daarvoor. Mm-hmm. Dus er is op dat moment vertrouwen dat in ieder geval 3 treinen die nodig zijn voor Brussel, dat die er zullen zijn en dat er ook voldoende maatregelen kunnen zijn om risico's die er nog steeds in zitten te mitigeren. Dat neemt niet weg dat het een soort van gevoel was van, nou, dat lukt allemaal heel erg makkelijk. Het is continu duidelijk geweest dat het zwaar was en continu moest er weer achter Ansaldo Breda aangegaan worden om tegendruk te geven. En niet in de laatste plaats, nog een maand voordat we gingen rijden.
Toen is er met Ansaldo Breda een nieuwe afspraak gemaakt dat zij mensen beschikbaar zouden hebben als er gereden werd. Want veel van de problematieken komen pas voor als je echt in de dienst rijdt. En uiteindelijk bleek dat er nog veel meer problemen waren dan dat er verwacht was. Ja. En alle mitigerende maatregelen eigenlijk ingeroepen moesten worden en Ansaldo Breda het af liet weten. Dus u zegt allemaal ingewikkeld. Hoe zou u het gevoel omschrijven in die tijd? Dus u zegt het is niet het gevoel van joepie joepie, we gaan rijden. Maar hoe zou u dat omschrijven? Een gevoel van continue gefocust zijn op het vinden van oplossingen. Ik ben zelf ook dat jaar een aantal keer in stelling gebracht om problemen op te lossen. Dat was in dit geval dan niet met Ansaldo Breda, maar wel problemen met de opstelcapaciteit, dus naar ProRail, om te zorgen dat al die treinen überhaupt op de werkplaats konden staan. Problemen met de infrastructuur, wat ik heb besproken met het ministerie en met Siemens. Problemen met het feit dat er überhaupt nog geen overeenkomst was, hè, met de Belgen en het ministerie. Dus het is een jaar geweest waarbij iedereen de schouders eronder heeft gestoken om problemen op te lossen. Ja. En dat was het gevoel. Want in die kwartaalrapportage die u kreeg van HSA, het eerste kwartaal van 2012, want daar hebben we het nu over, daar werd dus echt heel helder gerapporteerd dat de tijdige levering van de V250 het grootste risico is. Probeer ik toch even te begrijpen van hoe je dan kan besluiten in maart om in december van start te gaan met die treinen. De tijdige levering van treinen is al jarenlang het grootste risico van de hele HSA-concessie. U wilt zeggen, u was eraan gewend? Nee, maar dat was dus iets wat steeds speelde. Ja. En op dat moment, het besluit in maart, kregen wij een update van de V250. En daarin waren signalen, duidelijke signalen, dat zaken beter gingen. En de inschatting van alle betrokken partijen, de experts die daar waren, zeiden, dit is een verantwoorde keuze. Natuurlijk zijn er risico's, maar wij hebben het vertrouwen erin dat het geleverd wordt. Wie waren die experts die zeiden dit is een verantwoorde keuze? Nou, dat waren in eerste instantie natuurlijk HSA, NSFSC en NetTrain. Wie? En wie van de directeuren HSA? Daarvan. Dus Siebers zei dat, Van Dijk zei dat en Kok-Liefdink zei dat het... Nou, Kok-Liefdink is niet de directeur van NetTrain, dat is de heer Van Roosendaal. Maar die zeiden dat, die hebben ook bijgedragen aan die memo. En die hebben zich natuurlijk verlaten op de mensen, hun experts in hun organisaties. Waarvan wij inmiddels weten dat het misschien iets anders zat. Maar in die kwartaalrapportage staat dus, tijdige levering is het grootste risico. Maar alle directies van de betrokken onderdelen zeiden dus, maar het kan. Ja, en daar moest u op varen. Ja, en de stukken die wij gekregen hebben, daarin staat dat ook. En daar moeten wij als directie inderdaad op varen. En u vaart dan vervolgens op al die mitigerende maatregelen en hoopt dan dat het... Ik vaar op de conclusie waarin staat dat de inschatting is dat dat haalbaar is. En dat er daarnaast ook nog voor de risico's die ermee verbonden zijn, mitigerende maatregelen zijn. En dan is er nog een ander probleem. In maart 2012, als u dat besluit neemt, we gaan rijden in december 2012, dan is er nog altijd geen samenwerkingsovereenkomst met de Belgische spoorwegen. En dat is noodzakelijk, want zonder zo'n samenwerkingsovereenkomst kunt u ook geen vervoer naar Brussel organiseren. Welke garanties had u in maart 2012 dat die samenwerkingsovereenkomst er zou komen? Nou, die samenwerkingsovereenkomst was niet op dat moment in die bespreking de grootste zorg. Ik bedoel, die stond ook niet expliciet aangegeven als een blocking issue om te gaan rijden. Nee? De NMBS is steeds betrokken geweest bij alles. Die was bij elke vergadering, bij elke keuze, elk strategisch overleg. Dus elke beslissing die genomen is in het strategisch overleg en in de materieelstuurgroep was NMBS bij betrokken. De resterende punten van de samenwerkingsovereenkomst, voor zover ik dat vanuit mijn verantwoordelijkheid heb kunnen zien, gingen over de afspraken rondom het onderhoud van de treinen en de prijs die daarvoor afgesproken moest worden. Plus de goedkeuring van de staat voor diezelfde samenwerkingsovereenkomst. Maar even over de Belgische spoorwegen. Begrijp ik dan goed dat u zich geen zorgen maakte over de vraag of die samenwerkingsovereenkomst op tijd er zou komen? Nee, daar maakte u me geen zorgen over. Maakte u zich geen zorgen gezondheid over. Dus je ging er gewoon vanuit dat dat zou komen. Ondanks dat u geen garanties had, het was wel
Al jarenlang speelde dat. En toch maakte zich geen zorgen. Nee, omdat dezelfde Belgische spoorwegen in alles betrokken waren. En ook kozen voor dezelfde trein, voor dezelfde paden, et cetera. Dus er was geen reden om aan te nemen dat de Belgische spoorwegen, en dat is overigens ook niet gebeurd, die hebben ook die samenwerkingsovereenkomst op tijd getekend. Op tijd? Dat is een week voordat men ging rijden. Dat was echt heel laat. Ja, maar dat heeft te maken met de situatie met de Nederlandse staat. Want de Nederlandse staat wilde het ministerieel akkoord oplossen. En gaf überhaupt geen toestemming voor de samenwerkingsovereenkomst. Omdat zij nog met de Belgische staat en de NMBS een en ander wilden regelen. Moesten regelen. Ja, het lijkt mij lastig, zeg maar, om door te gaan terwijl een belangrijke voorwaarde om te rijden er nog niet is. Maar de heer De Scheemaker die had het daar ook over. En die zei vorige week, afgelopen vrijdag, dat het feit dat de Vira als enige optie werd gekozen. U had geen terugvalopties, had u ook niet afgesproken met de Belgen. Geen extra paden aangevraagd voor de Beneluxlijn. Het feit dat die Vira er als enige optie was, dat geholpen heeft om die samenwerkingsovereenkomst af te dwingen. En in welke zin? Nou ja, voor u en voor hem. Die samenwerkingsovereenkomst die er nog moest komen. U zegt net, u bent afhankelijk van de Nederlandse staat daarvoor. Mm-hmm. En dat duurt maar en dat duurt maar. En hij zei, het feit dat alle ballen op de Vira stonden, dat hielp om uiteindelijk die samenwerkingsovereenkomst en dus ook de medewerking van de Nederlandse staat te forceren. Herkent u dat beeld? Nee, en dat zou u ook echt aan de Nederlandse staat moeten vragen. Want dat is iets wat ik niet kan beantwoorden, die vraag. Nee, u zegt net wel dat u totaal geen zorgen had over de vraag of dat nog wel zou komen. Maar dat zou dan wel sporen eigenlijk met de verklaring van de heer De Scheemaker. Nou, ik had geen zorgen over dat de Belgen het zouden tekenen. Ik had wel grote zorgen of de Nederlandse staat uiteindelijk met de Belgen tot overeenstemming zou komen over de trein tussen Antwerpen en Breda. Daar ben ik ook zelf heel erg bij betrokken geweest nog eind december om daar een oplossing voor te vinden. Dus mijn zorg was eerder dat de Nederlandse staat geen toestemming zou geven, omdat zij met de Belgen daar nog niet uit waren, dan dat de Belgen zelf niet het contract zouden tekenen. Maar dat beeld dat hij schetst, dat het dan wel helpt, zeg maar, dat het tot het allerlaatst zeg maar, geen overeenkomst is en dat er eigenlijk maar één optie is. En dat eigenlijk de positie van de vervoerders makkelijker maakt. Kunt u zich daar iets bij voorstellen? Nee. Nee. Allemaal keurig afgewandeld en het was ook allemaal heel logisch dat de Nederlandse staat pas dan tot die overeenkomst zou komen. Nou ja, volgens mij is het hele problematiek rondom de Nederlandse staat is dat zij bij de Belgische staat niet heel veel verder kwamen en er heel veel geld gemoeid was rondom die afspraak. Ja. Daar elke keer op de deur geklopt is door mevrouw Schultz en haar mensen. En uiteindelijk met de komst van mevrouw Mansveld en de komst van Jeroen Fukke, de directeur Spoor, is daar uiteindelijk een oplossing gevonden. Een oplossing die uiteindelijk heel goed was voor de NMBS, de Belgische Spoorwegen. Want die hoefde een flink bedrag niet te betalen en er hoeft ook geen verlieslatende lijn, zeg maar, diensten in stand gehouden te worden. En u zegt, ik maakte me totaal geen zorgen over de vraag of die overeenkomsten zou komen. Ik maakte me geen zorgen over of de Belgen dat zouden tekenen. Ik maakte me wel zorgen of de Nederlandse staat ons toestemming zou geven. Erg veel zorgen trouwens. En ja, dat is dus pas de week voordat u ging rijden is dat gekomen. Weer over de heren. Nog even, want u maakt zich zorgen over de Nederlandse staat. Dat klopt dus dat de Nederlandse staat uiteindelijk, omdat het dus zo ontzettend lang werd uitgesteld, water bij de wijn heeft moeten doen. Nogmaals, u zult echt aan de Nederlandse staat moeten vragen welke afwegingen ze heeft gehad om uiteindelijk te kiezen om de trein door te laten gaan. Ook onder die voorwaarden? En onder welke voorwaarden? Dat kan ik niet voor u beantwoorden. Dit is Scheemaker. Die heeft hier ook afgelopen vrijdag verklaard dat de NMBS als backup tot aan de Nederlandse grens wel die oude Beneluxpaden had aangevraagd bij Infrabel, dus de Belgische ProRail. Mm-hmm. De heer Siebers zei de dag daarvoor dat het niet het geval was. Heeft u destijds u ervan vergewist of die Belgen nou wel of niet die Beneluxpaden had aangevraagd? Ik heb dat de heer de Scheemaker ook steeds horen zeggen in de onderhandelingen. Ja.
Het interessante is overigens, ik denk dat die paden niet beschikbaar waren, maar dat zult u bij hem moeten verifiëren. Want het is wel bijzonder dat nog geen maand later, als wij een oplossing zoeken voor de uitgevallen Vira, dat er werkzaamheden zitten tussen Antwerpen en Brussel, waardoor er geen trein kan rijden op sommige paden. Mm-hmm. Dat er alle locomotieven op dat moment in het cargobedrijf zitten die niet beschikbaar zijn. En dat er met veel kunst en vliegwerk een inhaling tussen Roosendaal en Antwerpen moet worden georganiseerd. Met een eenmalige goedkeuring van Infrabel, wat het jaar daarna niet meer mocht, omdat er sprake was van een noodsituatie. Dus in die zin herken ik het antwoord van de heer Siebers. Vraag ik mij af of dat klopt wat de heer De Scheenmaker zegt. Maar nogmaals, ik heb daar geen intensief onderzoek naar gedaan. En daar zal de heer Scheenmaker zelf antwoord op moeten geven. Dus destijds ook niet. Toen u, met de heer De Scheenmaker spreekt, ook in december het jaar daarvoor. U heeft zelf niet nog bekeken of onderzocht of hij daadwerkelijk wel die paden had aangevraagd. Nou, bij mijn weten kan je in België ook geen paden aanvragen. Nee. Een van de redenen waarom de backup die in juli is uitgerekend niet kon, was omdat er geen beschikbare paden maar waren in België. Het is overigens wel zo dat een stuk van de Vira-paden zijn dezelfde paden als van de Benelux in België. Uh-huh. Dus wat dat betreft, als er geen Benelux of geen Vira rijdt, is er per definitie een stuk van de Benelux. Kan hij dat bedoeld hebben? Omdat de Vira namelijk over stukjes rijdt die uiteindelijk geen HSL zijn. Niet alles. Nee. Dus een volwaardig alternatief had hij niet kunnen bieden. Nee, maar u zegt dus een maand daarna ontdekte ik dat in ieder geval die extra paden er niet meer waren. En dat er ook geen locomotieven waren. En dat er ook allerlei kunst en vliegwerk nodig was om die paden in te kunnen richten. Dus wat dat betreft denk ik dat er ook sprake is van een deel onderhandelingsretoriek. We hebben nu een aantal van de risico's en de onzekerheden die speelden rondom de introductie van de Vira besproken. En als ik het allemaal bij elkaar optel, waarom vond de NS-directie het desondanks acceptabel om zonder terugvalopties via andere treinpaden de Vira te introduceren? Omdat toen wij deze beslissing namen in maart, de baten voor de reizigers beter waren, voor alle reizigers, inclusief een hele grote groep binnenlandse reizigers, om over de HSL Zuid te gaan rijden en dat pad van de Benelux ten behoeve van de Nederlandse reizigers beschikbaar te maken. En omdat op dat moment de inschatting van alle betrokken partijen met expertise op dat vlak was, dat dat een reële en verantwoorde keuze was. Dat gaat over de paden, maar we hadden ook risico's geïdentificeerd over het materieel. Ik heb het over het materieel nu. Dus enerzijds is gekeken naar de paden. Ja. Beter voor alle reizigers om dat te doen. Vervolgens gekeken naar het V250-memo en de stand van zaken op dat vlak. En daar hebben alle partijen die betrokken zijn de inschatting gemaakt dat het verantwoord was. En dat er voldoende aanleiding of reden en vertrouwen gesteld kon worden om met die trein te gaan rijden. En nu als directielid verantwoordelijk voor HSA, voor het internationale vervoer, heeft vertrouwd zeg maar, op de adviezen van de onderdelen. En u heeft als directievoorzitter bewust en ook in vertrouwen besloten om in december te gaan rijden. Ik heb dat mede met mijn collega's gedaan op basis van de inschatting van de mensen die daar de expertise voor hadden. Dat klopt. Maar kunnen we hier concluderen dat uiteindelijk de directie te optimistisch is geweest? U kunt concluderen dat wij geen rekening hebben gehouden met het wat ons betreft ondenkbare scenario dat er helemaal geen trein zou gaan rijden. En daarvan hebben we ook gezegd, die harde les is geleerd. Die harde les dat u een backup zou moeten hebben? Dat we eigenlijk een backup, en ook al was dat dan maar een halfbakken backup geweest, omdat dat nooit 16 treinen zou kunnen zijn, dat was beter geweest dan onder stoom en kokend water in januari alsnog een dergelijke backup organiseren. Oké, dank u wel. Ik geef het woord aan. In mei 2012 geeft u NSFNC toestemming om treinen voortijdig over te nemen. De zogenaamde APTO-constructie, Anticipated Preliminary Takeover. Dat wil zeggen dat de treinen voortijdig worden overgenomen, maar nog niet voldoen aan de koopovereenkomst. Waren de treinen volgens u op dat moment van voldoende kwaliteit om ze voortijdig over te nemen?
Ja, want op dat moment waren er een aantal dingen nog niet in orde. De toelating was er nog niet. En er waren nog een aantal extra restpunten die moesten worden opgelost. Maar ze waren wel voldoende om al personeel mee te gaan trainen. En dat was de belangrijkste reden, zodat mensen opgeleid konden worden en er ook mee getest kon worden met eigen personeel. Ze waren van voldoende kwaliteit om mee te rijden, zegt u? Ja, omdat voor die doeleinden voldoende, ja. We hebben ook gesproken met de projectleider, de heer De Leeuw. Mm-hmm. En die gaf aan dat er niet voldaan werd aan een van de voorwaarden, namelijk de 1000-kilometer-test storingsvrij. Dat was een van de voorwaarden om treinen over te nemen. En de treinen bleken niet storingsvrij te zijn bij 1000 kilometer. Was u daarvan op de hoogte? En dat was volgens hem een van de voorwaarden om zijn APTO over te nemen? Om ze over te nemen. In APTO of een PTO? Een PTO. Ja, maar de koopovereenkomst. Ja, ze zijn op dat moment ook niet een PTO overgenomen. Ze zijn een APTO overgenomen. Hij gaf ook aan dat op een gegeven moment, er, als de treinen zijn toegelaten, dat er eigenlijk geen verschil meer is tussen APTO en PTO. Nou, maar was u op de hoogte dat in ieder geval de treinen niet voldeden aan die 1000-kilometer-test? Wij waren op de hoogte dat er een aantal restpunten nog waren en dat ze nog niet waren toegelaten. Maar we zijn ook geïnformeerd over het feit dat de purchase agreement gewoon stand hield. Dus de juridische positie van NSFSC niet verminderd zou worden. En de inschatting van alle betrokken partijen was dat er in de afspraken met Ansaldo Breda ook bijvoorbeeld er nog geld achter te houden. Plus een aantal aanvullende afspraken dat die nawerkpunten opgelost konden worden. Ja, mijn vraag nu was of u op de hoogte was van die 1000-kilometer-test. Die specifieke 1000-kilometer-test heb ik niet zo voor ogen dat dat op dat moment daar onderdeel van was. Maar dat zou heel goed kunnen. Wat de heer De Leeuw ook zei, dat de lijst met openstaande punten, dat in vergelijking tot andere projecten, dat echt een lange lijst was. Dat er dus heel veel openstaande punten op stonden. En we hebben ook nog gesproken met de heer Jonkers. En die gaf aan dat zelfs als je het hebt over permission to leave factory, waar de trein aan moet voldoen voordat hij de fabriek verlaat, dat er ook heel veel openstaande punten waren. Was u daarvan met deze informatie bekend? Nou, niet in de vergelijking met andere projecten. Wij waren wel op de hoogte dat er meer openstaande punten waren dan dat je als je ze in PTO zou afnemen en dat er ook nog de toelating er niet was. Ja, dus u wist dat er relatief veel openstaande punten waren? We wisten dat er meer waren dan in geval van een volledige PTO. Ja, dat heet toch relatief? Ja. Ja, toch? Absoluut wil u niet zeggen, maar in vergelijking tot PTO zei u, waren er relatief veel punten. Meer, correct, ja. Er waren op dat moment ook een aantal betrouwbaarheidsproblemen. Eind december 2011 bleek bij die Lone-Use-treinen dat er een aantal behoorlijke technische problemen waren met ERTMS-beveiliging, maar ook met de deuren, met de remmen en ook de tractie en de aandrijving. En voordat de treinen APTO werden overgenomen, waren diezelfde problemen waar er nog steeds. Was dat niet voor u een reden om bezwaar te maken tegen die APTO? Nee, want het voorstel wat bij ons voorgelegd is door alle mensen die daar verstand van hadden, dus NSFSC, ook NSFSC en HSA en Netrain, gaven aan dat het overgaan tot APTO verantwoord was. Daar is naar drie aspecten gekeken, naar de toelating, naar het aantal punten wat nog open stond, maar ook naar de onderhoudbaarheid. En dat daar, we hebben ook gezegd, onder bepaalde voorwaarden kan die overgenomen worden, mits daar een aantal afspraken ingericht waren. Niet al het geld wordt overgemaakt. En in onze beleving was dat een verantwoorde keuze op dat moment. En we hebben in het verhoor met de heer De Leeuw ook gehoord dat NSFSC eigenlijk helemaal niet die treinen APTO wilde overnemen, maar dat het echt een verzoek was vanuit HSA als vervoerder. Wist u dat? Nou, zo is dat niet bij ons gekomen. Het is echt als een volwaardig voorstel waar alle drie partijen achter stonden ingediend. En zo is het ook vastgelegd. Dus ik herken niet dat NSFSC daartegen zou zijn. Die heeft dat ook op dat moment niet aangegeven. U wist niet dat er sprake was van een discussie van tevoren daarover? Nou, ik ga ervan uit dat er daar wel discussie over geweest is. Want voor NSFSC is het natuurlijk per definitie beter vanuit contract gezien om die treinen pas over te nemen tot alles opgelost is. Maar in die zin is er gekeken naar ook van wat is in het belang van de reiziger en is die afweging gemaakt. Maar NSFSC heeft niet aan de bel getrokken of een rode vlag gehezen van hier ben ik het niet mee eens. Ja, u geeft dus aan dat u op basis van een aantal actoren de informatie kreeg dat het
voldoende veilig zou zijn om die treinen APTO over te nemen. U was zelf niet op de hoogte van die 1000-kilometer-test. Maar u was er wel van op de hoogte dat er qua aantal openstaande punten, dat dat relatief langer was dan ten opzichte van een PTO. Ja, en daar gaven de verschillende partijen van aan dat ingeschat werd als een oplosbaar risico. Ook door nog aanvullende afspraken te maken met Ansaldobreda. Ja, mevrouw Vos vroeg net in het verhoor waar het optimisme vandaan kwam. En we proberen echt goed te begrijpen wat daar in die periode heeft gespeeld. Want het is natuurlijk een traject van 5 jaar vertraging. Ook in de verschillende reportages, ook de kwartaalrapportages, hebben gezien dat er risico's waren, hè, met de leverbaar, de materieelproblemen, maar ook een tijdige levering. En ook het oplossingsvermogen van Ansaldobreda. Dan sta je op de vooravond eigenlijk van zo'n APTO, voortijdig overnemen van de treinen. En dan is er toch weer vertrouwen dat Ansaldobreda al die problemen voortvarend gaat oplossen. Heeft u zelf nooit de behoefte gehad om gewoon de vraag te stellen van jongens, is dit wel haalbaar? En die hebben we continu natuurlijk gevraagd van is dit haalbaar? Dat was eigenlijk steeds de vraag. En daar was steeds het antwoord van het gaat heel moeizaam. We zien dat ze een aantal dingen oplossen, maar er waren ook, Ansaldobreda had ook geldproblemen. Dus daar is zelfs vanuit het NSFSC, staat in datzelfde stuk, extra betaling gedaan om te zorgen dat ze voldoende spare parts konden hebben. Dus het was allemaal moeizaam. Dat beeld was ons heel helder. Maar dat alle partijen hadden ook steeds weer oplossingen. En dat Ansaldobreda uiteindelijk het zo zwaar helemaal heeft laten afweten, ja, die inschatting hebben wij met elkaar niet gemaakt. En dat is ook nergens binnen onze organisaties ingeschat. En in die is dat zin, achteraf te rooskleurig? Ja, je kan in ieder geval achteraf stellen dat Ansaldobreda niet geleverd heeft. En later, daar komen we dan waarschijnlijk de volgende keer op, hebben we ook besloten om niet met Ansaldobreda door te gaan. Omdat we inderdaad niet weer in de fuik wilde zitten van elke keer een beetje beter, ja, en dan weer terugval. En weer een beetje beter en weer terugval. Maar durfde u mensen open naar u te zijn? Durfde ze ook te zeggen van misschien gaat het helemaal niet lukken om december van start te gaan? Want wij hebben in de verhoren heel duidelijk te horen gekregen van het was meer een kiezen tussen geen dienstregeling of een onbetrouwbare dienstregeling. Ook in het gesprek met de heer Oosthoek van ProRail was dat eigenlijk, waren dat de twee keuzes? Nou ja, dat is natuurlijk een hele goede vraag die ik mezelf ook stel. Want ik ga dan terug in de tijd en ik denk, welke informatie hebben we gekregen? Met wie hebben we allemaal gesproken? Welke mensen hebben de rode vlag gehesen? En die rode vlag is niet gehesen, niet door onze mensen, maar er is ook een toelating. Een certificerende organisatie, een toelating in Nederland, in België. En dan denk je, als zoveel partijen er naar kijken en niemand steekt zijn hand op van, let op, dit is niet verantwoord. Sterker nog, iedereen vindt het zwaar, maar wel verantwoord. Dan kom je natuurlijk op de vraag dat je zegt van, is er voldoende tegenspraak georganiseerd? Is er voldoende openheid? Ik heb zelf elke keer de gelegenheid gegeven om bij dilemma's op te schalen. Dat heb ik ook een aantal keren gedaan. Dus als er problemen waren met de Belgen, met de staat, met het infrabedrijf ProRail. Ja. Daar ben ik wel. En u heeft ook voldoende zelfinformatie ook steeds opgevraagd. Want het kan zijn dat mensen misschien geen informatie aandragen. Maar vindt u zelf dat u voldoende ook gericht gevraagd hebt, bijvoorbeeld zo'n APTO, van jongens, zijn die treinen echt goed genoeg om over te nemen? Ja, die vragen hebben wij allemaal gesteld. En dan was het beeld van voldoende om mee te rijden. U gaf net aan van APTO en PTO, er zit een verschil tussen. Maar is niet het enige verschil tussen APTO en PTO dat de treinen nog niet zijn toegelaten? In welke zin bedoelt u dat? Ja, dat klopt. Dat klopt toch? Ja. En nadat ze zijn overge, wanneer ze zijn toegelaten, dan vervalt in feite dat verschil. Welke risico's zag u eigenlijk met die APTO, het voortijdig overnemen van de treinen? Ik zag voornamelijk het risico van niet toegelaten worden. Daar hebben we het ook uitgebreid over. Was u daar werkelijk waar bang voor, dat de treinen niet zouden worden toegelaten? Op tijd niet toegelaten zouden op tijd worden. Ja. Dus, want je zit natuurlijk steeds krapper in de tijd. En dat heb je niet zelf in de hand, hoe snel ze worden toegelaten. Maar in maart besluit u als directie om van start te gaan in december. Ja. En we zijn nu aan de vooravond van die APTO. U zegt, we waren toch bang dat de treinen niet zouden worden toegelaten op tijd. U vroeg aan mij, welke vraag heb ik gesteld? En waar kon ik me van bedenken? Wat de vraag was, waar zag u risico's? Ja, ik zag potentieel een risico bij het niet op tijd toegelaten worden. Dus daar heb ik vragen over gesteld. En daarvan heeft NSFSC aangegeven dat die risico's heel klein waren.
Want op dat moment waren eigenlijk alle stukken voor toelating in Nederland al beschikbaar. En moest een en ander nog verder afgehandeld worden. Wanneer was dat? Op welke periode hebben we dat? Dat was in die meivergadering toen we het over de APTO hadden. Omdat, zoals u zei, de grote verschil is wel of niet toegelaten worden. Is dat een onderwerp waar we het over gehad hebben? Los van de punten die nog open stonden en wat zijn daarvoor maatregelen? U zag als grootste risico dat de treinen niet tijdig zou worden toegelaten. Maar daarvan kreeg u de reactie dat dat zou lukken op tijd. U zag geen risico in de aansturing van Ansaldo Breda, want je neemt toch treinen over met gebreken. Gebreken die je van tevoren ook kent. Ja. En je kunt niet meer die 1000-kilometer-test doen, want die heeft al plaatsgevonden. Daar zijn de treinen niet doorgekomen. Zag u daar geen risico? Nee, want omdat de juridische positie feitelijk hetzelfde bleef, het purchase agreement gold nog steeds. En alle afspraken van punten die nog opgelost moesten worden, vielen allemaal nog steeds onder de verantwoordelijkheid van Ansaldo Breda. Dus dat hebben wij op die moment niet gezien als van onze juridische positie verslechterd. En daardoor hebben we een... Want dat was... Heeft u niet gezien op dat moment? Nee, en ook op dit moment is dat ook nog steeds de... Is dat ook onze beleving en onze overtuiging dat de juridische positie daardoor niet is geschaad? Daar krijgen we later nog wat vragen over. Okay. Maar in ieder geval zei u van, nou, u zag alleen het risico in een niet-toelating, niet zozeer in een verzwakking van de juridische positie van u als koper, of NSFC als koper van de treinen. Dat zag u op dat moment niet. En u zag geen risico in de aansturing van Ansaldo Breda. Daar had u... niet anders dan daarvoor. Ja. En het is wel zo dat je treinen overneemt waar dus nog wel echt gebreken zijn. Mm-hmm. En u zegt van ja, we hadden nog steeds die koopovereenkomst. Maar het is toch alsof je een televisie koopt en dat je van tevoren al weet dat een aantal dingen het niet doen. En dat je blij bent dat de garantie gaat lopen. Ja, dat is een afweging die we hebben gemaakt. Omdat want het interessante is eigenlijk dat je... De reden waarom dit werd voorgesteld was ook om zoveel mogelijk ervaring op te kunnen doen met die treinen met eigen mensen. Want bij de SLT's, dus dat zijn de sprinters, was de ervaring dat er pas gereden ging worden met die treinen toen ze overgenomen waren en in commerciële dienst. En dat er toen veel problemen waren. Dus het werd ook gezien door de mensen die dit hebben voorbereid als een adequate lessons learned van eerdere ervaring met de SLT. Ja, om ervaring op te doen met de treinen. Ja. Maar had u nou ook gekozen voor een APTO-constructie als u niet die deadline had gehad van december 2012? Ja, dat weet ik niet, want dat heeft zich niet voorgedaan, maar het heeft daar vanzelf... Maar u kunt daar wel, denk ik, even in meegaan in die gedachtegang. Het is natuurlijk een soort tussenoplossing, omdat je ervaring wil opdoen. Maar normaal gesproken neem je natuurlijk niet de treinen voortijdig over, lijkt mij. Als je zo'n lange lijst hebt met openstaande punten, betrouwbaarheidsproblemen, de treinen zijn nog niet toegelaten. Als je alle tijd van de wereld had gehad, dan ga je dat niet doen. Ja. En alle tijd van de wereld, een jaar, zou misschien ook niet geleid hebben tot een APTO, of wel? Ja, dat weet ik niet. Dat kan ik echt niet beantwoorden. Wat daar dan de periode van is, van hoeveel extra tijd en wanneer dat wel niet had gedaan. Maar in ieder geval, als je alle tijd van de wereld hebt, dan had je daar niet voor gekozen? Nee, dat denk ik niet, nee. Kon u nou ook niet anders dan die treinen voortijdig overnemen? Omdat je moest ervaring opdoen, je had geen terugvalopties. Er moest ervaring met die trein worden opgedaan, mensen moesten worden opgeleid. Dus dat toch iets te maken heeft met die deadline? Gaf dat net eigenlijk wel aan? Dat je het wel voor jezelf heel complex en moeilijk hebt gemaakt, een soort fuik om... Mm-hmm. Ik weet niet of... Dat was best een moeilijke afweging. Stel je voor dat je wel die... Want daar gaat het dan om. Hè. Stel je... Ook dat nog. Schors even een minuutje. Dan, ja, mag het? Ja, het worden probleem. Ook al de papieren ja. vochtig. Heel goed. Dank je wel. Voor de mensen die dit niet zien, het zijn hele gladde tafels en door omstandigheden ging er een glas om. Daarom was er enige
Schorsing nodig. Commotie is een groot woord. Maar soms zien ze dat stukje niet en denken, ja, wat gebeurt er aan de hier. Kant? Dankjewel. Ik zal heel voorzichtig zijn met mijn gebaren. Zou u vraag nog even kunnen herhalen? Want ik ben vergeten waar die precies over ging. Geen enkel probleem. De vraag was van, kon u nou niet anders dan de treinen voortijdig overnemen? Omdat je toch een beetje in die fuik zit. Je moet ervaring opdoen. Er is nog niet zoveel ervaring met die treinen, want die zijn te laat geleverd. Je hebt wel die deadline van december 2012. Ja. Ja, dat is een moeilijke vraag om te beantwoorden. Ik zal ook uitleggen waarom. Omdat zelfs als je de terugvaloptie had gehad, was het altijd een terugvaloptie geweest die gemankeerd was. Omdat hij niet door kon rijden tot Amsterdam en waarschijnlijk ook niet in zijn volle omvang kon zijn. En dan is op een gegeven moment dus de afweging, is extra ervaring opdoen met die trein en daarmee de kans dat je een volwaardige dienstregeling kan rijden over de HSL Zuid, weegt die op tegen minder risico nemen en een terugvaloptie die veel minder goed is. Dus in die, dat is dan hoe ik er naar kijk. En ik kan daar, ik zou daar niet direct het antwoord op kunnen geven. Ik geef het woord aan de heer Elias. Ik wou nog even aan u vragen. Was u zich ervan bewust dat met die keuze om die treinen wat vroeger te laten komen, ik laat al die ingewikkelde afkortingen maar even weg, dat u daar ook echt risico's mee liep? Was u zich daarvan bewust op dat moment? Dus niet achteraf terugkijken, maar toen? Nou, we waren ons ervan bewust dat we een risico namen dat als ze niet toegelaten werden, dat je dan die trein had overgenomen. Overigens kon je bij niet toelating geld de purchase agreement. Dus wij maar daarvan weet je niet hoe dat afloopt. Je weet nooit hoe een juridische procedure afloopt over artikel 13 van de koopovereenkomst? Nee, maar tegelijkertijd heb je ook niks aan treinen die niet toegelaten zijn. Wij hadden niet zelf het gevoel dat we er enorme risico's mee namen. Dat is ook niet de taxatie op dit moment nog. Maar u had toch op dat moment die toelating nog niet? Nee, maar daarvan had ik net ook gezegd. Ja. Daarvan zeiden de betrokken partijen, in dit geval NSFSC, dat zij het risico zeer klein achten dat die toelating niet plaats zou vinden. Maar de Belgen deden het niet. Ja, maar de Bel, dat klopt. En uw vraag daarvoor is? Nou, die lijkt me duidelijk. De Belgen namen dat risico niet. Dus dat had ook in Nederland kunnen gebeuren. Dank u wel. Wat had in Nederland kunnen dat gebeuren? Dat dan niet toegelaten zou worden. Maar ze zijn in België toegelaten, die treinen. ProRail gaf een voorwaardelijke toelating, een tijdelijke toelating. Nee, Davis gaf een voorwaardelijke tijdelijke toelating. Ja. En dat schijnt in België gebruikelijk te zijn. Dat ze altijd eerst een voorwaardelijke toelating geven en daarna een permanente toelating. Oké, goed. Dan laat ik dat even voor wat het is. Ik had nog één punt. U zei net, als je nou terugkijkt, dan op een gegeven moment moet er iemand toch zijn hand opsteken. Zou je zeggen, iemand steekt zijn hand op en zegt, ho, stop. Mm-hmm. Dat had u op dit moment ook kunnen zijn. Ja, als ik voldoende reden had op dat moment om te denken, wij nemen hier een onverantwoord risico, had ik dat ook zeker gedaan. Maar daar had ik geen aanleiding toe op dat moment. U zag de risico's, u zag de gevaren, maar u vond ze niet zo groot dat u op dat moment vond, ik moet nu letterlijk aan de rem trekken. U kent de geschiedenis en ik inmiddels ook daarna. Maar op dat moment moesten wij, en ik zelf ook, maar wij als directie van NS, varen op de experts en de expertise en de signalen op dat moment. En op basis van de informatie die wij hadden, vonden wij het een verantwoorde keuze. En heb ik dus ook geen aanleiding gezien en ook niet gevoeld om te zeggen stop, omdat alle betrokken partijen, er hebben 12 instanties naar gekeken, naar die trein. Niemand heeft daarbij, ook ProRail niet, ook ILNT niet, gezegd dit is onverantwoord om te doen. Dus wij varen dan als directie, we zien dat het zwaar is, we vragen ook steeds van kunnen jullie aangeven wat voor mitigerende maatregelen? En op basis daarvan neem je zulke beslissingen. Kijk even naar de voorzitter. Maar even in de tijd, op het moment dat u de beslissing nam in maart waren de treinen nog niet toegelaten. In mei de discussie, misschien in Nederland, maar in België nog helemaal niet. ProRail vraagt later een tijdelijke toelating en in België komt er ook een tijdelijke toelating vanwege al die problematiek. Herkent u dat?
Nee, want de tijdelijke toelating van ProRail is mij pas bekend geworden uit uw verhoren. Dus die heb ik niet, daar heb ik destijds niets over vernomen. En de tijdelijke toelating van de NMBS, heb ik steeds begrepen van de betrokken partijen, is dat een onderdeel is van hun proces zoals ze dat altijd doen. Nou, dan is dat niet juist, want ze hebben dat niet gedaan omdat ze vonden dat er te veel problemen waren en daarom... Ze konden het altijd al doen, maar in dit geval kozen ze er ook voor vanwege de openstaande punten die eerst moesten worden opgelost, alvorens zij een permanente toelating gaven. Oké, nou dat is niet het beeld wat ik heb. Ik geef mevrouw Bergkamp het woord. En moet uw bijstand terugkeren? Zal ik even een minuutje schorsen, want misschien staat hij buiten dat en denkt hij dat hij naar binnen willen. Mag. De bode kijkt even of hij weer terug wil keren. Ja, die heeft even voor mij een aspirintje gehaald. Ja. Dank je. Dank u wel. Ja, prima, want ik snap dat u niet zomaar wilde binnenwandelen. Even een momentje de ruimte genomen. Mevrouw Bergkamp vervolgens voor. Ja, HSA deed in 2012 ervaring op met de vierraad opleiden van mensen. Er werden testritten uitgevoerd. Het was een integraal proefbedrijf. En we hebben vorige week ook met meerdere mensen daarover gesproken. Dat integraal proefbedrijf is niet volwaardig uitgevoerd. De helft van de testritten zijn uitgevoerd. Wist u dat eigenlijk vooraf? Dat integrale proefbedrijf eigenlijk voor een deel maar is uitgevoerd? Voorafgaand aan de start van de dienstregeling bedoelt u? Ja. Ik wist wel niet zo specifiek welk deel en hoeveel precies uitgevoerd was en wat niet. Maar ik wist wel dat het moeizaam was. Dat het niet in zijn volle omvang kon gebeuren. Ook in verband met het kunnen rijden in België. En hoorde u dat van de heer Siebers? Ja, dat hoorde ik van de heer Siebers. En wat is volgens u de waarde van een integraal proefbedrijf? Waarom doe je zoiets? En volgens mij was het, ik weet ook niet of dat eerder al gedaan is. Volgens mij was het in eerste instantie bij HSA de eerste keer dat je dat integraal deed. De waarde daarvan is dat je met elkaar eigenlijk alle aspecten, inclusief het gebruik van het spoor, de infrastructuur, et cetera, met elkaar uittest en uitprobeert. Dus het is wel heel belangrijk om zo'n integraal proefbedrijf uit te voeren. Nou, dat denk ik wel, ja, dat heel belangrijk is om dat te doen. Maar nogmaals, het was de eerste keer ook dat dat op die manier gebeurde. We hebben ook de bedenker gesproken, ja. De heer Oosthoek. Maar toen u die informatie hoorde van de heer Siebers, van goh, dat integrale proefbedrijf, dat lukt niet. Hè? Dat wordt beperkt uitgevoerd, zei u toen niet van goh, wat zijn daar de consequenties van of wat is er voor nodig om dat wel goed uit te kunnen voeren? Dat is natuurlijk niet iets wat in één keer zo komt van nou het lukt niet om het uit te voeren. Een integraal proefbedrijf bestaat uit een heleboel aspecten. Dus dan gaat het ook over is de onderhoudscapaciteit gereed, is er voldoende ruimte voor opleiding van personeel. En maar steeds, mijn vraag aan u is van wat heeft u nou gedaan toen? Ja. Ja. Nou, steeds werd er vanuit HSA aangegeven er zijn issues, maar dit zijn de manier waarop we het oplossen. Dus dat is ook steeds wat ik natuurlijk met hem besproken heb. Van oké, en is het dan oplosbaar? En en denk je dat die oplossingen voldoende, dat je daar voldoende op kan varen? En steeds is het beeld geweest van alle betrokkenen, inclusief de directeur van HSA. Het is moeizaam, maar we vinden ook steeds weer alternatieve oplossingen en mitigerende maatregelen, workarounds. En dat is natuurlijk niet ideaal, maar daarmee was wel de overtuiging dat er op een verantwoorde manier de dienstregeling gereden kan worden. Dat was in ieder geval uw indruk van er zijn wel zorgen, maar het wordt opgelost. Nou, het wordt opgelost met allerlei tijdelijke mitigerende maatregelen, waar uiteindelijk natuurlijk structurele oplossingen voor moeten komen. Heeft u ook de ingebruikname-adviezen gelezen? Dat zijn adviezen van HSA en ProRail, eigenlijk de uitkomsten van de resultaten van dat integraal proefbedrijf. Kent u die ingebruikname-adviezen? Die ken ik, maar die ken ik alleen omdat ik die achteraf, toen ik de taskforce leidde, bij de evaluatie heb gezien. En waarom kreeg u die adviezen niet? Dat moet u aan de heer Siebers vragen, waarom wij die niet kregen. Maar dat was eigenlijk gewoon onderdeel van het operationele proces. U wist ook niet van het bestaan af op dat moment? Nee, ik wist niet dat er ingebruiknameadviezen waren. Want in die ingebruiknameadviezen, bij een aantal verhoren zijn we daar echt op ingegaan, blijkt dat de betrouwbaarheid van de Vira in hoge mate onzeker was.
Er stonden ook informatie dat tussen de 50% à 60% van de tijd de treinen maar inzetbaar waren. Zeer storingsgevoelig. Als je dan die informatie hebt en je hebt ook informatie... U kende dan niet de ingebruiknaamadvies, maar u had wel twee wekelijks overleg met de heer Siebers. U wist dat het proefbedrijf beperkt was uitgevoerd. Waarom is dan toch, ondanks al die onzekerheden over de betrouwbaarheid van het materiaal en daarmee ook de betrouwbaarheid van de dienstregeling, van start gegaan? En om dat nog even kort aan te vullen, de heer Oosthoek gaf aan dat hij echt zich zorgen maakte voorafgaand aan de dienst. Dat hij zei, ja, wij waren niet meer in de sfeer van om het niet te doen, want dan zou er geen dienstregeling zijn, maar we wisten dat er een onbetrouwbare dienstregeling van start zou gaan. Waarom hebben dat soort signalen u niet bereikt? Omdat dat niet het beeld dat het een hele onbetrouwbare dienstregeling zou zijn... Is of een niet, onbetrouwbare dienstregeling? Is niet het beeld wat door de betrokkenen binnen de NS met ons, tegen ons gezegd is. Tegen ons is gezegd, het is zwaar en ja, er zijn problemen... en daarvoor hebben we allerlei extra maatregelen. We hebben reservemateriaal. Of dat nodig is, was op dat moment nog niet eens... De inschatting, uiteindelijk is dat allemaal nodig gebleken. We hebben storingsploegen. We hebben, nou, zo hadden zij een heel palet aan mitigerende maatregelen. Op dat moment waren de zorgen veel meer of het überhaupt de trein zou gaan rijden in termen van de samenwerkingsovereenkomst. En de zorgen over de buitenwereld die het vervelend vond dat er een reserveringsplicht was. Dan dat er heel nadrukkelijk zorgen waren over het is niet verantwoord om met die... om met die trein te gaan rijden. De overtuiging was bij alle partijen, inclusief HSA, dat het, dat een betrouwbare, voldoende betrouwbare dienstregeling zou zijn. Maar hoe kan dat dan als je die ingebruiknaamadviezen leest? U heeft ze achteraf gelezen. Dan staat er, de advies 1 november 2012, geen nauwkeurige en realistische voorspelling kan worden gedaan. En zelfs 26 november zei de heer Oosthoek in een verhoor, we wisten eigenlijk toen nog minder. Gemiddeld zijn treinen tussen de 50% en 60% inzetbaar, zeer storingsvrij, in hoge mate onzeker hoe de vervoersprestatie bij het opstarten van de Vira zal zijn. Hoe kan het dan dat dat soort signalen u zo rooskleurig zijn doorgegeven? Want op dat moment stonden in die adviezen, en de heer Oosthoek heeft dat nog eens keer onder verhoor nog een keer bevestigd, waren er grote zorgen over de betrouwbaarheid van de dienst. Er stonden in die adviezen ook maatregelen. En nogmaals, ik heb het niet gekregen. Ik heb het daarna gezien. Toen heb ik op dat moment, we hebben het in de directie besproken, hebben wij aan de directeur van HSA vanzelfsprekend gevraagd, hoe moeten wij dit duiden en welke heb je die maatregelen ook genomen? Maar dat heeft u achteraf gevraagd? Ja, maar ik heb ze van tevoren niet gekregen, dus ik kan het ook niet van tevoren vragen. Ja. En wat zei de heer Siebers? Die zei... dat daar inderdaad problemen waren, maar dat dat in het beeld paste... en dat hij al die maatregelen die daar opgezomd zijn ook heeft genomen. Dacht u niet op dat moment verdikken, maar had ik nou maar die informatie eerder gehad? Ja, dat is een gewetensvraag. Omdat ik vind dat heel makkelijk. Want ik kan natuurlijk nu heel makkelijk zeggen, nou, als ik ze had gekregen... Ja, maar ik vraag had heel feitelijk, toen u de informatie kreeg, dacht u... verdikken me, had ik die informatie maar eerder gekregen? Toen ik die informatie zag, heb ik gedacht... Dat is belangrijke informatie en ik wil graag weten van de heer Siebers wat hij daarmee gedaan heeft. Nu zeggen van als ik het had gekregen, dan had ik anders geacteerd. Dat vind ik niet zorgvuldig, want dat kan ik makkelijk heel makkelijk achteraf. Maar ik vraag u wat u op dat moment dacht toen u achteraf de informatie las, die in gebruiknameadviezen. Toen dacht ik wil weten hoe ik dit moet duiden. En wat de heer Siebers hiermee gedaan heeft en of die maatregelen zijn uitgevoerd. Wat was uw eerste reactie toen u de ingebruiknameadviezen las? Wij kregen heel veel informatie op dat moment. Het was een hele stressvolle periode, want het was de periode dat er geen treinen reden. En ik weet dat ik toen gedacht heb, dit is pittige informatie. Ik ken dit niet. Wat is dit? Dat is überhaupt wat ik me heb afgevraagd. Ja. Wat zijn dit? Ingebruiknameadviezen zijn namelijk alleen in deze situatie bij de HSL gebruikt. In ieder geval in die vorm. Dus ik heb toen gevraagd aan de heer Siebers, vertel mij wat het is. Hoe ik dit moet duiden. Dat geeft u aan en u wil in ieder geval niet aangeven of u op dat moment het gevoel had van verdikken me, was ik daarover maar geïnformeerd. U wilt dat niet delen met maar de commissie. Ik heb dat toen niet zo beoordeeld. Ik heb toen heel feitelijk beoordeeld en gezegd, wat is dit? Ik ken dit niet. Hoe moet ik dit duiden? En mijn emoties daarbij
kan ik helemaal niet eens zo goed meer herinneren, want er waren op dat moment ontzettend veel emoties überhaupt. Ja. En je zit in een crisissituatie en dan is het heel erg belangrijk. Ja, maar toch even, dat is het heel erg belangrijk dat je gericht blijft op de feiten. En wat ik allemaal voor gevoelens heb gehad. Maar mevrouw Van Vroonhoven, we proberen ook te begrijpen hoe het kan dat er toch wel zorgwekkende adviezen liggen. Een proefbedrijf wat niet geheel is uitgevoerd. En dat iedereen toch maar in een soort modus blijft van doorgaan. En u bent natuurlijk verantwoordelijk, eindverantwoordelijk voor HSA. En onze vraag is ook van hoe komt het nou dat dat soort signalen u niet bereikt hebben? Dat is natuurlijk een vraag die wij ons als commissie afvragen. Nou, ik ben verantwoordelijk voor de commerciële uitvoering via HSA. Ik ben niet verantwoordelijk voor de trein. U heeft HSA in uw portefeuille. Ik heb HSA in mijn portefeuille. Ja. En ik ben ook niet verantwoordelijk voor de technische gesteldheid van de treinen. Daar zijn andere partijen binnen de NS verantwoordelijk voor geweest. Die hebben ook steeds... maar toch even in alle helderheid. Ja. Die hebben ook steeds gezegd, dit is haalbaar. Wij vinden het verantwoord. Dus het is een samenspel van alle experts die dit... Ik wil u nog even een andere vraag stellen. Even niet over uw emotie bij het lezen van de stukken. Maar wel feitelijk, vindt u dat u dit soort signalen eigenlijk had moeten krijgen? Ik vind dat als je alles bij elkaar optelt nu, met alle kennis die ook nu naar boven is gekomen, ook vanuit uw inzicht, dat er zeker een aantal lessen te leren zijn. En dat de vraag is, wij zijn heel erg gevaren op. Ik heb het even specifiek over de signalen vanuit de ingebruiknaamadvies. Dus niet algemeen lessons learned, maar meer toen u die informatie las, dacht u toen feitelijk deze informatie had mij moeten bereiken. Als het zo is dat die informatie van die ingebruiknameadviezen een wezenlijk anders beeld schetsen op het geheel, dan hadden die dat moeten geven. Het was een totaal samenspel van dat het moeizaam ging. Zo heb ik die ingebruiknameadviezen ook uiteindelijk... Maar u beantwoordt mijn vraag niet. Mijn vraag aan u is of toen u de informatie las, of u toen dacht, deze informatie had mij feitelijk gezien ook moeten bereiken. Maar dan ga je ervan uit dat ik op die informatie anders had geacteerd. Dat zeg ik niet. Ik vraag alleen van of u vindt dat die informatie, die signalen die uit die rapportages komen, waar de heer Oosthoek een slechte nacht door heeft gehad, omdat hij dacht, op hoop van zegen als het maar goed gaat. Die signalen vanuit die ingebruiknaamadviezen, of het goed zou zijn geweest vanuit uw verantwoordelijkheid om die informatie feitelijk te krijgen. Dat is mijn vraag. Ik denk dat het goed is dat als die informatie komt, maar dan ook met de zorg van de heer Oosthoek erbij. Ja. Want uiteindelijk is die informatie bij ons gekomen. Wij hebben bij de betrokken partijen gevraagd over wat die informatie betekent, hoe die moet duiden. Ja. Maar u zegt het was goed geweest als die informatie mij had bereikt en dan ook nog met het verhaal van de heer Oosthoek erbij. Ik denk dat als ze... Wat ik begrijp uit uw woorden. In maart 2012, we hebben het net over gehad, besluit de directie dat de Vira in december gaat rijden. Maar er is ook nog een stuurgroep in september 2012 van HSA en de Belgische Spoorwegen om een go-no-go moment met elkaar af te spreken. En ook om daar een besluit over te nemen. Was het mogelijk geweest dat die stuurgroep zou hebben besloten op basis van de ervaringen met de Vira om niet te gaan rijden december? Was die ruimte, die vrijheid er? Wat mij betreft is die vrijheid er altijd. Dus uiteindelijk is die namelijk in januari gestopt en hebben we ook een alternatief gevonden. Dus die ruimte... Die ruimte was wat u die betreft... Die ruimte is dat betreft altijd. De vraag is of hoe de mensen dat hebben ervaren. Ja, maar die ruimte, zegt u, als er vanuit de stuurgroep zou worden gezegd... No go, als die ruimte er geweest. Zeker. Ja, helder. Er is... dan gaan we naar de periode dat er echt van start wordt gegaan met de treinen. Maar op dat moment wordt er besloten 10 ritten in plaats van 16 ritten. Omdat er veel onzekerheid was, problemen met het materieel. En we hebben ook gehoord van de heer Liefting van Netrain dat dat ook het meest haalbare was. Kijkend naar zijn eigen afdeling qua onderhoud. Welke maatregelen werden er nog meer genomen om ervoor te zorgen dat die start zo goed mogelijk kon verlopen? U heeft het al een paar keer gezegd, de mitigerende maatregelen. Dus kunt u dat voor ons nog even wat meer kleuren? Nou ja, wat er werd, werd inderdaad met minder frequenties. Reservetreinen, dus je had 3 treinen nodig, er waren 7 treinen beschikbaar. Er waren extra storingsploegen op de treinen en op de perrons. Er was extra onderhoudscapaciteit in de Watergraafsmeer. Verder zijn er waarschijnlijk nog een aantal maatregelen, maar dat waren de belangrijkste. Oké.
Kon HSA met die dienstregeling voldoen aan de concessie? De dienstregeling die van start ging in december 2012. Ja. Nou, hoe het meestal is, je voldeed niet meteen aan de volwaardige concessie, maar dat is alle jaren daarvoor ook steeds gebeurd, is dat je langzaam ingroeide in de concessie. Ja. Dus dat gold ook voor de Nederlandse, aan het Nederlandse deel voldeed je ook nog niet meteen aan de concessie. Met de Thalys hebben we dat ook ervaren, dat is langzaam opgebouwd, dus dat was een langzame ingroei. Dus u ging ervan uit dat in ieder geval bij de start er niet voldaan werd aan de concessie, maar een langzame ingroei. Ja, zoals dat ook bij alle andere keren het geval was. En dat is de stuurgroepen, daar is steeds ook het ministerie bij betrokken geweest en die waren daar ook van op de hoogte. En wanneer zou het omklapmoment plaatsvinden dat er voldaan zou worden aan de concessie? In tijd? Voor wat betreft het internationale deel? Ja. Nou moet ik even heel goed graven in mijn geheugen. Want voor het internationale deel waren eigenlijk twee verbindingen relevant. Even los van de verbinding Amsterdam-Parijs. Die hou ik dan even buiten beschouwing. Was de verbinding tussen Amsterdam en Brussel. En de verbinding tussen Breda en Antwerpen. En de bedoeling was om in het eerste jaar, dus in 2013, te groeien naar 16 keer per dag van de Amsterdam-Brussel. En ook de frequentie tussen Breda en Antwerpen. En moet ik heel eerlijk zijn, ik weet even niet uit mijn hoofd hoeveel keer per dag dat was. Ik denk 8 keer per dag. We hebben het net gehad over het proefbedrijf, dat onvolledig is uitgevoerd. En toen ging de trein van start en per trein was er een reservetrein nodig. En we hebben ook gekeken naar de moeite die Netrain moest doen om het alle ballen in de lucht te houden. In december, dubbele bezetting noodzakelijk voor elke trein die er rijdt. Op een gegeven moment werd dat zelfs maximale inspanning. Toen werd het onevenredige inspanning en uiteindelijk werd het een onmogelijke inspanning. Toen het winter werd in januari. NS is natuurlijk wel contractueel verantwoordelijk voor een betrouwbare dienst naar Brussel. Vindt u nou, als ik dit soort zaken opsom, of u er voldoende, begin december voldoende in staat was om een betrouwbare dienst aan te bieden aan de reiziger? Nou, het is duidelijk dat dat gebleken is dat we dat niet hebben gedaan. Het resultaat is dat het zeker niet betrouwbaar was, maar van tevoren, voordat die dienst van start ging in december, had u toen als NS-directie het idee: we bieden een betrouwbare dienst aan onze reizigers. Ja, want anders hadden we dat besluit niet. Of anders hadden we gezegd, we gaan niet met die trein rijden. En het feit dat er toch duidelijke signalen waren, onder andere van de heer Oosthoek, die zei, nou, we wisten gewoon met elkaar, het zou een onbetrouwbare dienst worden. Dat zijn in ieder geval geluiden die u niet hebben bereikt. Die ons als directie, dus zowel, want ik was daar niet alleen, dus het was niet Merel van Vroonhoven alleen, dat was ook de heer Robbe die verantwoordelijk was voor Netrain en NSSC, dus drietal. Er was goedkeuring van Davis, er was goedkeuring van INNT. Dus alle partijen hebben daarvan gezegd, wij denken dat dat verantwoord is. Ja, dus, maar ik heb het alleen even over de betrouwbaarheid, nog niet over de veiligheid. Voor mij was de betrouwbaarheid, hoezo gaat het alleen over de veiligheid? De veiligheid is een ander hoofdstuk. Ja. Maar de betrouwbaarheid hadden we inderdaad het gevoel dat het verantwoord was. Anders hadden we dat niet gedaan. Ja, u ging daarvoor uit dat het betrouwbaar zou zijn. En we weten achteraf dat het eigenlijk bij de start van de dienst en uiteindelijk de uitdienstname, dat er geen betrouwbare dienstregeling geweest is. Een uitgedunde dienstregeling waar met man en macht werd gewerkt, onder andere Netrain, om het allemaal maar in stand te houden totdat het in januari onmogelijk werd. Ja, en waarbij Ansaldo Breda gewoon ook niet leverde. Dat moeten we niet vergeten. Dat vergeten we niet, maar we hebben ook in dit verhoor verschillende signalen afgegeven dat de NS-directie ook wist van de vertragingen. Dat de relatie moeizaam was met Ansaldo Breda. Dat desondanks de treinen voortijdig werden overgenomen. Dus de vraag is ook, hoe acteer je op dat soort signalen? Het is nooit eerder gebeurd dat een leverancier zo niet heeft geleverd. Dus dat was ook niet de beelden die wij hadden gedurende die periode. Maar u wist dat het moeizaam was? Ja, maar tussen moeizaam en gewoon het helemaal laten afweten op het moment dat de trein gaat rijden, daar zit nog wel een heel groot verschil tussen. Ja, we hebben het met elkaar in dit verhoor uitgewisseld. Ik kijk even naar mevrouw Vos. Ja, ik zit toch nog even na te denken over de verantwoordelijkheidsverdeling tussen de NS-directie, u en HSA. We hadden net in het verhoor over de ingebruiknameadviezen, dat u die niet kreeg, pas achteraf gezien. Mevrouw Gijsbers van INM, die kreeg ze wel. Ja. En die gingen naar de stuurgroep HSL Zuid. Dus het is besproken daar in die stuurgroep.
daar ben ik niet. Ik ben geen onderdeel van de stuurgroep. Bovenlangs gingen dus die in gebruiknameadviezen over de treinen. Het materieel ging dus wel naar het ministerie. Die heeft gezien, u bent zelf ook verantwoordelijk voor uw eigen voor uw informatievoorziening, voor uw besluitvorming. Dan is het toch even de vraag ook hoe het nou kan, hoe dat besluit nou heeft kunnen plaatsvinden. Dus u zegt, ik ben afhankelijk dus van HSA, NSFNC, het Netrain, als het gaat om de kwaliteit van die treinen. Daar heb ik op hen gevaren. U heeft een belangrijk advies, in gebruiknameadvies heeft u dus blijkbaar niet gezien. Ik heb net ook met u in het verhoor gehad over bijvoorbeeld het verzoek van HSA om een backup te hebben. Uiteindelijk heeft NSR toen besloten, dat gaan we niet doen. En toen hadden wij een gesprek over wie dan verantwoordelijk is, wiens belang dan prevaleert. Ik trok de conclusie, de belangen van NSR gaan dan boven die van HSA. Maar als ik dat dan zo hoor, dan zegt u eigenlijk dat u niet verantwoordelijk bent voor de inzet van de treinen. Dat is een HSA. Ik begrijp niet waar u dat vandaan haalt, wat u precies bedoelt. Er zijn adviezen geweest, ingebruiknameadviezen, waarin staat, je kunt eigenlijk hier niet een betrouwbare dienst mee uitvoeren. Dat is een gesprek, een discussie die u net had met mevrouw Bergkamp. U zegt, dat weet ik niet, maar dat moet u toch weten als eindverantwoordelijke. Of die treinen inzetbaar zijn en een betrouwbare dienstregeling geven. Ik begrijp niet hoe u dat relateert aan de ingebruiknameadviezen. We hebben een hele duidelijke structuur binnen de NS gehad, waarbij verschillende mensen verantwoordelijk zijn geweest voor verschillende onderdelen van het leveren van de diensten ten aanzien van de nieuwe, van de HSL Zuid. Ja. Daarin zitten ook verschillende mandaten. En de afspraken zijn dat mensen acteren binnen het mandaat wat ze hebben. Als ze daar niet uitkomen of als ze hulp nodig hebben, dat ze vervolgens dat escaleren. Dat is een aantal keren gebeurd door HSA. Betekent niet dat wij als directie alle informatie van alle niveaus in de organisatie ontvangen en zouden moeten ontvangen. Want op die manier kan je ook een organisatie niet sturen. U zei net dat we niet in filialen moesten denken. We moesten denken vanuit het belang van de reiziger. Dat heeft u net expliciet gezegd. Maar ik begrijp de relatie niet tussen de ingebruiknameadviezen en het belang van de reiziger en de filialen. Die ingebruiknameadviezen bevatten belangrijke informatie van alle onderdelen die betrokken zijn bij deze trein. Die informatie krijgt wel het ministerie van de UNM. U krijgt ze niet. Uiteindelijk inderdaad wordt er dan toch besloten om die trein, om ermee te gaan rijden. En we moeten niet denken in filialen. Terwijl uiteindelijk, zeg maar, zegt u dus, HSA is verantwoordelijk, is daar verantwoordelijk voor. Ik niet. Ik heb die gebruiknameadviezen niet gekregen. En dat was ook niet erg. Dat hoorde ook niet. Terwijl u net zegt, het heeft toch met filialen niks te maken. Het gaat erom dat je een bepaalde structuur hebt in een organisatie waarin mensen ook vertrouwen moeten krijgen om hun taak uit te voeren waar ze verantwoordelijk voor zijn. En dat betekent niet dat alle informatie vanuit een organisatie naar de top moet. Want daar kan een organisatie niet op gestuurd worden. Ik begrijp ook niet wat dat te maken heeft met filialen en NSR en HSA. Nou, dat probeer ik dus wel te begrijpen. U zegt daarmee in feite, dus uiteindelijk, we kennen de afloop van dit hele verhaal. Namelijk dat die treinen uiteindelijk hebben precies gedaan wat in de ingebruiknameadviezen stond. Namelijk, ze waren niet betrouwbaar. En nog wel meer. En u zegt eigenlijk, dat is toch de verantwoordelijkheid van HSA geweest, de vervoerder. Ik kan niet om informatie vragen die ik niet ken. Ik kende die informatie niet, die is niet met mij gedeeld. Had u niet aan die informatie moeten vragen? Ja, als ik had geweten dat die informatie er was, dan had ik om die informatie kunnen vragen. Nogmaals, die informatie is onderdeel van een operationeel proces. Daar is de leiding van die organisatie, neemt op basis daarvan beslissen. Daar heb ik achteraf gevraagd, wat heb je daarmee gedaan? Die heeft daar maatregelen in genomen. In een organisatie moet je ook met elkaar de verantwoordelijkheden zo verdelen. En dat de afloop is zoals die is, dat is achteraf kan je terugkijken. Maar op dat moment was dat de informatie die ik had en daar heb ik op gehandeld. Maar dan hebben we het over die ingebruiknameadviezen. Volgens de procedure krijgt u die dan niet. Nu zegt u achteraf, nou die had ik misschien wel moeten krijgen, maar dat is een lessen achteraf. Maar u bent verantwoordelijk. En u heeft allerlei signalen. Had u dan niet ergens de vraag moeten stellen als inderdaad verantwoordelijke voor die hele constellatie van, zijn die treinen nou betrouwbaar genoeg om mee te rijden? U denkt toch niet dat ik nooit gevraagd heb, zijn die treinen betrouwbaar? Dat was continu onderdeel van de gesprekken die we hebben gehad, niet alleen met mij en HSA, maar ook met de directiecollega Engelhard Robben met NSFNC. En alle betrokkenen,
en ook de toelatende instanties. Iedereen heeft gezegd, het is moeizaam en zwaar, maar we hebben voldoende maatregelen en we vertrouwen erop dat het vervuldig gaat. Er is. Dus voor ons waren er geen signalen, geen rode vlaggen waarop we hadden kunnen acteren. U zegt, ik heb het vaak genoeg gevraagd vanuit mijn eindverantwoordelijkheid en ik kreeg van al die onderdelen kreeg ik een groene vlag. Van al die onderdelen kreeg ik steeds de overtuiging van de mensen die erbij betrokken waren dat het verantwoord was om ermee te gaan rijden en dat er voldoende maatregelen waren om een betrouwbare dienst te rijden. Dan nog even de laatste vraag hierover. U zei net dat u niet verantwoordelijk bent van de treinen, maar dat HSA dat is. Maar u bent eindverantwoordelijk. Hoe moet ik dat dan wegen? Ik zei niet dat ik niet verantwoordelijk was dat HSA dat is. We hebben in de directie van NS een hele duidelijke taakverdeling. HSA was verantwoordelijk voor de commerciële exploitatie van de treindienst. De treinen, de bouw daarvan, de koop, de bouw, et cetera, was NSFNC. En Nettrain was verantwoordelijk voor het onderhoud. En ja, die verdeling hadden wij, totdat de taskforce ingaat, hadden we die onderling verdeeld. Ja, maar we hebben net ook gezien dat als HSA iets aangeeft, namelijk ik wil een backup, werd uiteindelijk naar het belang van NSF reizigers was belangrijker. Dus HSA is verantwoordelijk, maar de vraag is van hoeveel kan HSA dan? Ja, u blijft maar zeggen dat NS Reizigers, het belang van NS Reizigers... Nee, het gaat niet over de discussie. Nee, het gaat over HSA en uw eindverantwoordelijkheid over die treinen te laten rijden. HSA is als vervoerder verantwoordelijk, u bent eindverantwoordelijk. Ik ben samen met mijn directiecollega's eindverantwoordelijk voor het totaal. Ik ben niet de directeur van HSA. Ik heb HSA in mijn portefeuille samen met mijn directieleden. En ik weet niet waar u naar op zoek bent. U wil iets zeggen, maar wat zoekt u? Nou, ik zoek uiteindelijk wie verantwoordelijk is voor het starten van die dienstregeling. Terwijl er allerlei signalen zijn. Is het dan HSA die op een gegeven moment heeft mogen zeggen go? Of was u dat? Die dienstregeling is HSA samen met de Belgen hebben besloten om die dienstregeling door te laten gaan in september. Wij als directie hebben in maart gekozen om de dienstregeling in die vorm, samen met HSA trouwens en NSR, om daarvoor te kiezen. Oké, ik geef het woord aan mevrouw Bergkamp. Ja, dank. Op 11 januari 2013 laat de heer De Leeuw weten aan NSFC, die het weer laat weten aan Ansaldo Breda, om alle treinen over te nemen. Twee nieuwe treinen, volgens de normale koopovereenkomst en de andere ook. Wist u dat? Nee, dat wist ik niet. Want volgens de heer Manfalotto van Ansaldo Breda was dat een soort uiting van de NS dat ze tevreden waren over de treinen. Nogmaals, ik wist het niet. Wij hebben daar een heel proces voor afgesproken. NSFC zat niet in mijn portefeuille. Ik heb me daar ook niet mee bezig gehouden. Was u op dat moment zelf tevreden over de kwaliteit van de treinen of de vervoer voor de reiziger? Misschien kan ik dat beter vragen. Nee, 11 januari? Nee, daar was ik niet tevreden over. Niet tevreden. Op 15 januari wordt er ontdekt dat er een afdekrooster van een van de Vira-treinen is gevallen. Er wordt ook een soort zoekactie opgestart. De 17e 's avonds wordt er ook gezocht op het Belgische spoor en de 18e wordt het afdekrooster gevonden. De NS bestempelt het ook als een veiligheidsrisico. Ze hebben ook aangegeven dat veiligheid dat er zelfs kan leiden tot een ontsporing op het moment dat zo'n afdekrooster op het spoor valt. Maar aan de andere kant heb je ook een risico met de trein, want er is een afdekrooster gevallen. Waarom zijn toen niet direct alle Vira's uit de dienst gehaald, de 15e? Ik ken de datum van de 15e niet. Ik ben de 17e geïnformeerd dat een plaat er vanaf was gevallen. Toen ben pas de 17e geïnformeerd? De 17e ben ik geïnformeerd door HSA. Van twee dingen, namelijk dat er een plaat was afgevallen en het feit dat zij de treindienst wilden stoppen. En toen heb ik dat vanuit de NS-directie met ondersteuning van mijn collega's ondersteund. Ja, we hebben in de verschillende verhoren dit onderwerp besproken. En het lijkt net alsof niemand weet waarom die treinen niet van spoor zijn gehaald naar de 15e. Hoewel er wel sprake was van een veiligheidsrisico. Ja, nogmaals, ik weet echt alleen maar van de 17e. En toen, ik weet namelijk nog precies wanneer het was, waar ik zat, in welke situatie, dat de telefoon ging en dat ze zeiden, er is een plaat afgevallen, we hebben besloten om te stoppen met de treindienst en mij daarover geïnformeerd hebben. En ik heb gezegd, dat ondersteun ik, dat lijkt me heel verstandig. Wie neemt zo'n besluit om alle Vira's zeg maar uit dienst te halen? En met andere woorden, wie moeten we die vraag stellen?
Want u zegt van ja, ik wist pas de 17e dus. Nou, HSA is verantwoordelijk voor de treindienst. Dus die hebben ook dat besluit genomen. Maar die hebben dat wel aan mij aangegeven dat ze dat besluit hadden genomen vanzelfsprekend. Omdat dat een dusdanig groot iets is dat ze ook vonden dat ze mij daarvan op de hoogte moesten stellen. Maar u bent ook verantwoordelijk voor veilig reizigersvervoer. Ja. Dus ik kan me voorstellen op dat moment, maar dat weet ik niet, daarom vraag ik dat, of u op de 17e toen ook de vraag gesteld heeft van wanneer is die afdekrooster er afgevallen? Nou, we hebben in eerste instantie meteen gezegd van, stop de treindienst. Dat was natuurlijk een hele ingrijpende beslissing. En ik ben er steeds van uitgegaan dat als zij melden dat rooster er afgevallen is op de 17e, dat dat ook zo is. Ik heb daar niet nader onderzoek gedaan van waar precies, wanneer precies. Ja. Nee. Dus als wij zeggen het afdekrooster is de 15e ontdekt dat het eraf was gevallen, dan is dat voor u nieuwe informatie? Ja. Okay. Als we nou kijken naar de inzet van de Vira, we hebben naar verschillende onderwerpen de revue laten passeren. We kijken ook achteraf, u heeft ook achteraf zeg maar uw evaluaties gelezen en ook gemaakt. Is achteraf nou gezien de Vira te vroeg ingezet? U heeft uw eigen evaluatie ook gemaakt als NS? Nou ja, als je erin meeneemt dat Ansaldo Breda niet in staat was die problemen op te lossen in januari en februari en daarna, dan kan je in ieder geval zeggen dat het verstandiger was geweest om niet met die treinen te gaan rijden. Maar ook in een van uw eerdere evaluaties, bevindingen, concepten, wordt er ook gezegd van ja, er is gestart, wetende dat er risico's waren verbonden aan de betrouwbaarheid en de bedrijfszekerheid van het materieel. Ja, maar niet in die mate zoals ze zich uiteindelijk voor hebben gedaan. Wat ik al eerder zei, als het duidelijk was geweest vooraf dat Ansaldo Breda gewoon geen problemen zou oplossen. Dat heeft u gezegd, maar we zoeken ook even van, misschien kunt u daar ook op even reflecteren. In een van uw evaluaties staat, er is gestart, wetende dat er risico's waren met betrekking tot de betrouwbaarheid en beschikbaarheid van het materieel. Ja, dat klopt en dat hebben wij ook steeds gezegd. We wisten dat daar risico's waren, maar we hadden daar ook mitigerende maatregelen voor. En die mitigerende maatregelen zijn niet afdoende geweest. Dat is gebleken. Dat is ook de conclusie. Dus u wist dat er risico's waren aan de beschikbaarheid, de betrouwbaarheid van materieel. Maar u was in de veronderstelling dat met mitigerende maatregelen er toch een betrouwbare dienst uit zou kunnen komen. Mitigerende maatregelen plus de belofte van Ansaldo Breda, wat nog eens bevestigd was in december, dat die problemen ook opgelost zouden worden. De nieuwe problemen die eventueel zouden komen op het moment dat je met die trein zou gaan rijden. Ik geef het woord aan mevrouw Van Torburg. Wilt u nog een vraag op dit punt? Prima, prima. Ja, nog twee kleine puntjes. U zei net tegen collega Bergkamp dat u niet op de hoogte ervan was dat de heer De Leeuw alle treinen zeg maar even bestelde bij Ansaldo Breda op 11 januari 2013. Gelet op de voorgeschiedenis die er toen al was, waarom wordt zo'n majeur besluit niet in de NS-directie voorgelegd? Omdat er eerder afgesproken was toen in mei met mijn hoofd dat er waren hele duidelijke afspraken onder welke condities die PTO-afname gedaan zou worden. En de uitvoering daarvan is uiteindelijk bij NSFC neergelegd om vervolgens dat te doen. Dus dat was al binnen zeg maar, de afspraken van december, maar u, of van mei. Maar ik denk dat het verstandig is om die vraag ook aan mijn collega Engelhard Robbe te vragen, omdat hij direct verantwoordelijk is. Maar ik stel hem nu aan u, want u zit hier nu en niet meneer Robbe. Nee, maar wat ik al zei is, dat was binnen de afspraken die we in het voorjaar hadden gemaakt. Ja. Maar we zijn 3/4 jaar verder, er is een hoop gebeurd in die tussentijd. Er is meer duidelijk geworden over de onbetrouwbaarheid van die treinen. Waarom kan dan toch zo'n besluit worden genomen zonder dat het wordt voorgelegd aan de NS-directie? Ja, omdat dat zo was afgesproken. Maar soms veranderen dingen in het leven. Ja, maar ik wist niet dat op dat moment die treinen afgenomen zou worden. Dus ik kon daar ook niet op interveneren. Het tweede punt is, we hebben hier uit de verhoren begrepen dat op de 15e wordt doorgegeven, als die beschadigde trein binnenkomt bij Netrain, dat er een plaat is afgevallen van die trein. En dat dat gebeurt terwijl er iemand van HSA naast staat. Op de 15e januari is dat. Hoe beoordeelt u dat een deel van de 15e, een deel van de 16e en een deel van de 17e er nog Vira-treinen
gereden hebben die op dat moment een veiligheidsrisico liepen? Ja, zoals gezegd, die informatie komt mij nu het eerst ter oren. Hoe beoordeelt u dat feit? Dat u dat toen niet nou, op de vijfde hoorde? Nou, dat beoordeel ik nu niet. Dat kan ik niet beoordelen nu, want ik weet niet welke afwegingen daarin gemaakt zijn. Ik weet niet hoe NetTrain heeft bepaald of er wel of niet sprake was van op dat moment van een veiligheidsrisico. Ik kan alleen zeggen dat op het moment dat HSA mij gemeld heeft, er is een plaat af en wij beoordelen dat als onverstandig om daarmee door te rijden, is er ingegrepen. Maar dat was niet mijn vraag. Mijn vraag is, hoe beoordeelt u het feit dat wellicht omdat u pas op de 17e dat hoorde, nadat dat besluit al was genomen, er op de 15e, de 16e en een deel van de 17e is doorgereden met treinen die een veiligheidsrisico in zich droegen? U beoordeelt dat nu. Ik stel u een vraag. Ja, maar ik kan dat niet beantwoorden, want ik weet dat niet. Ik weet niet welke afwegingen daar gemaakt zijn. Ik word nu geconfronteerd met het feit dat er de trein plaat er eerder van af is gehaald. Ik kan niet beoordelen, zonder dat ik met mensen gesproken heb, over welke afwegingen, wat er precies aan de hand is, welke maatregelen ze hebben genomen. Deze vraag gaat niet over afwegingen. Deze vraag gaat over feiten. Het feit is dat op de 15e is vastgesteld door NetTrain met HSA erbij dat er een plaat van afgevallen is en die is niet teruggevonden. Desniettegenstaande rijden er treinen onder NS-vlag, Vira's, over dat baanvak. Hoe kan dat? Het feit is dat ik pas de 17e gehoord heb dat ik niet weet welke afwegingen zijn gemaakt. Ik ga ervan uit dat mensen heel verstandige besluiten hebben genomen. Ik weet het niet. En u kunt het nog 3 keer aan mij vragen. Ik kan het niet beantwoorden. Nee, maar ik stel het feit vast. Dank u wel. Mevrouw van Vroonhoven, we komen tot een afronding. Okay. Ergens dringt zich een beeld op dat wellicht over cruciale aspecten die van invloed zouden kunnen zijn op een weging om een dienstregeling te starten, om de treinen echt in te zetten en om de treinen wellicht weer uit de dienst te halen, dat daarover toch wat afstand was in communicatie met de directie. Dus dat niet alle signalen bij de directie binnenkwamen en dus wellicht ook niet mee zijn gewogen. Mm-hmm. Als ik zo'n beeld in het midden leg, kunt u daar dan op reageren? Daar moet ik even over nadenken. Het is correct dat een aantal van de dingen die u noemt niet bij ons terecht zijn gekomen. De vraag is of de betrokkenen op dat moment andere informatie hadden gegeven op het moment dat die informatie wel was gekomen. Ik denk dat het een heel duidelijk beeld is dat alle betrokkenen steeds vanuit hun verantwoordelijkheid hebben ingeschat dat het zwaar was, maar dat het haalbaar was. En of daarmee de additionele informatie waar u op doelt daar een ander beeld bij hadden gegeven, dat weet ik niet. Ik denk dat ook op dat moment dan daar adequate uitleg van was geweest, waarbij het beeld hetzelfde was geweest. Maar dat, nogmaals, dat is speculeren. Mm-hmm. Helder is dat iedereen die daarbij betrokken was, alle partijen zeiden het is zwaar, maar wij vinden het verantwoord, want we hebben voldoende mitigerende maatregelen. Helder is ook dat we daarbij te veel vertrouwd hebben ook op de leverancier, dat die problemen zou oplossen. En die mitigerende maatregelen, bedoelt u dan het feit dat er een trein warm draaiend klaar staat, ondertussen een trein wordt gerepareerd omdat er 1 trein aan het rijden is? Dat vond u? Nou, niet alleen die, maar ook met minder treinen rijden dan je had gedacht. 3 storingsploegen. Mindere, lagere frequentie. Okay. En daar zou natuurlijk ook Ansaldo Breda zijn. En Ansaldo Breda was er wel, maar het enige wat die deden was resetten. Maar niet structureel oplossen. Ja. In hoeverre heeft u vanuit uw rol in de NS-directie nou het idee dat u een ander besluit had kunnen nemen? Waar ligt uw verantwoordelijkheid op dit probleemdossier? Ik denk dat je altijd een besluit kan nemen om het anders te doen. Dat hebben we daarna ook gedaan. We hebben daarna een heel moeilijk besluit, daar gaan we het dan aanstaande donderdag over hebben, genomen om met die trein te stoppen. Dus wat ik al eerder zei, als de mensen die daar dagelijks mee bezig zijn
ervan overtuigd waren in de gesprekken met ons. Van dit is niet verantwoord, dit moet niet moeten doen. Dan kan iedereen, dus inclusief ik, maar ook mijn collega's, kan aan de noodrem trekken. Ja, maar dan dringt bij mij een beeld op van mensen die we hebben gehoord, die iedere keer zeiden, we konden niet anders meer. We hebben iemand horen zeggen, we zaten in een fuik en op een bepaald moment werd een touw eromheen gedraaid. We hebben iemand horen zeggen, het ging eigenlijk niet meer om een go, no, go. We hadden geen keus. Dus het beeld van de mensen met wie wij de verhoren hebben gevoerd, is dat iedereen dacht, hoe het ook zij, bijna op hoop van zegen, als het niet kan zoals het moet, dan moet het maar zoals het kan, is op een moment ook gezegd. Iedereen dacht, in december moet die trein rijden. Ja. Is dat misschien ook de reden geweest waarom signalen die misschien de noodrem hadden geactiveerd niet meer doorkwamen bij de directie? Omdat iedereen dacht, jongens, we moeten rijden. Nou ja, dat weet ik niet, want ik heb dat steeds tot het eind gevraagd. Is het verantwoord om te rijden? Wat kunnen we daaraan doen? Zijn er dingen die wij kunnen doen? Dus dat de druk heel groot was, dat was duidelijk. De druk was al jaren heel groot en de druk om te gaan rijden ook. Waarom die rode vlag niet gehezen is, want daar gaat het dan om. En of dat te maken heeft met het gevoel van ik kan geen kant meer op, dat kan ik niet beoordelen. Het is niet gebeurd. Mensen waren op dat moment, het is ook niet het beeld wat ik had toen we begonnen met de treindienst. Maar is het niet raar dat als u vraagt, kunnen we de dienst voldoende betrouwbaar rijden? Ja. Dat op zo'n moment niet iemand zegt, nou, dat is een goede vraag, want ik heb hier een stapeltje in gebruiknameadviezen. Die laten zien dat we in november nog niet eens kunnen zeggen of meer dan 30% inzetbaar is. Is dat niet raar? Ja, behalve als je op dat moment overtuigd bent van het feit dat het wel kan. Nee, maar degene die in gebruiknaamadviezen maakt, die denkt, het maakt helemaal niet meer uit wat ik zeg. De beslissing is al genomen. Nou, dat is in ieder geval niet het beeld dat ik heb van de heer Siebers, die ook die verantwoordelijk was voor HSA. En die op dat moment, die heeft dat nooit gezegd. Die heeft ook nooit gezegd, het is niet verantwoord. En hetzelfde gold voor NSFNC en Nettrain. Maar klopt het ook dat in december een soort crisisteam was opgericht om te kijken of alle ballen nog wel in de lucht te houden waren? In december? Ja, onder leiding van de heer Meerstad. Oh, dat was nadat we zijn gaan rijden. Dus toen was meteen een crisisteam opgezet. Ja, maar dat is een gebruikelijk protocol. Dus op het moment dat je gaat rijden met een nieuwe dienstregeling, of als het sneeuwt of andere, en er blijken problemen voor te doen, dan komt er dan gaat er een proces in werking. Dat heet het CMO-proces. En daarbij wordt dagelijks gevolgd hoe het gaat. En dat was niet voorafgaand, maar daarna. Dus toen reden we al met de treinen. Ja, ja. Oké. Okay. Ik denk dat wij voor nu, tot dit moment, een beeld hebben van wat er gebeurde tot het moment dat de trein uit de dienst is gegaan. Zoals gezegd gaan wij met u later in de week op donderdag een volgend verhoor houden. En dan gaan we door op het rest van het dossier. En dan schors ik dit verhoor bij deze. Dank u wel.